Dames en heren, dames y caballeros, ladies and gentlemen, goedemiddag, bon dia, good morning. Van harte welkom bij dit algemeen overleg van de Vaste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties aangaande steun voor de 3 autonome landen in het Koninkrijk. We hebben 2,5 uur voor dit algemeen overleg. Ik zie 3 leden aanwezig. We hanteren in beginsel spreektijden van 4 minuten. Mocht u iets langer nodig hebben, dan merk ik dat automatisch. We gaan zo meteen beginnen met de heer Bosman, daarna mevrouw Diertens, daarna de heer Van Raak en daarna eventueel andere leden die nog binnenkomen. De heer Bosman, aan u het woord. Ja, voorzitter, dank. Voorzitter, volgens sommige bestuurders en statenleden van Aruba, Curaçao en Sint Maarten gaat de instelling van de Caribische Hervormingsautoriteit leiden tot een verlies van autonomie. Wat is autonomie? En voor wie is dan die autonomie? Welke autonomie? De autonomie van de bestuurders om hun salaris te verhogen terwijl iedereen in moet leveren? De autonomie van statenleden om de aanstelling van een collega-statenlid te frustreren? De autonomie om een minister een motie van wantrouwen aan te smeren omdat ze bezig was om corruptie blauw te leggen? De autonomie om geen belasting te heffen? Gaat het om die autonomie? Of gaat het dan om de autonomie van de inwoners, die dankzij die bestuurlijke autonomie in armoede leven, geen baan hebben en nog veel erger, ook geen uitzicht hebben op een baan, waar ziekenhuizen tegen de grenzen van hun financiën aanlopen? De autonomie van ondernemers die geen steun krijgen van die autonome bestuurders die vooral druk zijn met zichzelf. Voorzitter, gewoon wat zaken opgenoemd in het kader van de discussie over de autonomie. Geen van de onderwerpen helpen de inwoners van Aruba, Curaçao en Sint Maarten verder. Helpen hen niet uit de armoede en geven geen perspectief. Van de vele mailtjes, appjes en berichten op Facebook die ik krijg van mensen van de eilanden is er geen één. Geen één die zich druk maakt over die autonomie. Die mensen zijn vooral bezig met overleven. Die autonomiediscussie is dan ook een bestuurlijke discussie. En ik doe deze portefeuille nu ongeveer 10 jaar. En het is herkenbaar. Het is een echt Antilliaans bestuurdersexcuus om niets te hoeven doen. Om te claimen dat je het zelf kan regelen. Die autonomie. Geen pottenkijkers. Vooral zaken bij het oude laten. Het aloude friends and family principe. Bestuurders en statenleden die zich vooral druk maken om hun baan en de baantjes van hun friends and family. Hoe kan het dat de ministers van Curaçao zichzelf een loonsverhoging geven? Hoe kan je dat verdedigen? Het land staat aan de rand van een financiële en sociaal-economische afgrond. En op basis van een wet denk je dat het handig is om je eigen salaris te verhogen, omdat het dan in lijn is met salarisschalen. Dit is niet uit te leggen. Dit gaat over zelfverrijking, over opzettelijk plichtsverzuim ten aanzien van je eigen inwoners. En dan de discussie aangaan met de Nederlandse regering die bereid is honderden miljoenen in je economie te pompen om te voorkomen dat je failliet gaat. Om ervoor te zorgen dat de mensen op Aruba, Curaçao en Sint Maarten een inkomen houden. Een economie van die landen kan blijven draaien en zelfs tot innovatie kan komen. Voorzitter, de landen zitten in de problemen. COVID-19 heeft daar absoluut aan bijgedragen. Maar de onderliggende problematiek is iets van de laatste decennia. In de afspraken van 10-10-2010, nu ondertussen bijna 10 jaar geleden, hebben we 1,5 miljard in de economie van Curaçao en Sint Maarten gepompt. Met tegelijkertijd harde afspraken. Althans, dat dachten we, dat die afspraken hard waren. Het geld is verdwenen, de economie ligt in puin en de ambitie om te vernieuwen was er niet, die is er niet en die gaat er ook niet vanzelf komen. Een helder voorbeeld van niet aanpakken van de onderliggende problematiek zijn de belastingen op de eilanden. Innen gaat willekeurig. Hoor je bij de Friends and Family, betaal je weinig tot niks. Hoor je daar niet bij, betaal je meer of soms dubbel. Het mooie daarvan is, als je netjes je belasting betaalt, is het handig om nog een keer een aanmaning te sturen, hopende dat mensen nog een keer betalen namelijk. Bedrijven die politieke partijen steunen krijgen betere belastingdeals en de belastingontvanger kan altijd wel iets voor je regelen als je tot de Friends and Family behoort. Voorzitter, op Curaçao lag er tot eind maart 2020 4,5 miljard gulden op straat aan niet geïnde belastingen. Maar reëel invorderbaar gaat het om een bedrag van net iets meer dan 1 miljard gulden. 1 miljard gulden. Als Curaçao zijn belasting netjes zou innen, hadden ze de hulp uit Nederland niet eens nodig. Maar nee, belasting innen is op de Cariben een vervelende taak. En daarnaast kan je met het schuiven met belasting innen mensen politiek en financieel aan je binden door ze voordeel te geven.
Nee, laat dan de Nederlandse belastingbetaler er maar voor opdraaien. Voorzitter, de enige optie voor de VVD om over te gaan tot steun aan de landen is dat we afspraken met harde voorwaarden. En dan ook hard. Niet voldoen aan de voorwaarden is dan ook geen geld. En voorzitter, het blijft een consensuswet. Dat hoor ik ook iedere keer van de partijen aan de overkant. De landen hoeven er niet mee in te stemmen. Maar er komt er ook geen geld. Maar de consensuswet geldt voor twee kanten. Want ook wij moeten ermee instemmen. Voorzitter, en als de andere landen andere voorwaarden willen, dat zou kunnen. Maar dan heb ik er ook nog twee. Misschien is dan nu het moment om de Rijkswet personenverkeer te koppelen. Of een statuutswijziging waarbij alle landen het statuut kunnen verlaten. De keuze is aan de landen, maar de tijd dringt, zou ik zeggen. Niet voor de bestuurders. Die krijgen hun salaris inclusief verhoging toch wel. Maar voor al die mensen die geen baan hebben, geen inkomen hebben en iedere dag zich afvragen of de volgende dag, wat die volgende dag gaat brengen en of ze eten op tafel kunnen zetten. Voor hen dringt die tijd namelijk wel. Maar voorzitter, de keuze is aan de landen, de autonome landen van het Koninkrijk. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Bosman. Dan ga ik nu het woord geven aan mevrouw Diertens van D66. Dank u wel, voorzitter. We zijn een land van mildheid en genade, aldus onze minister-president op het laatste COVID-debat. De afgelopen periode hebben mij veel berichten bereikt over de oplopende problematiek op de eilanden. Zorgverzekeraars hebben onvoldoende middelen om betalingen aan zorgverleners te kunnen doen, waardoor het aanbod van de zorg in gevaar komt. Veel mensen zijn afhankelijk van voedselpakketten en het aantal gevallen van COVID-19 loopt hard op. Voor de economie geldt ook code oranje. De fractie van D66 is dan ook blij dat de staatssecretaris zo voortvarend te werk is gegaan in de afgelopen periode in het verschaffen van noodhulp en begrotingssteun. De behoefte aan snelheid om hulp te verlenen is goed, maar de voorwaarden en verschillen van opvatting over de totstandkoming van de Rijkswet blokkeren de hulp die o zo noodzakelijk is. Als ik de gesprekken analyseer, zijn er inhoudelijk niet zoveel verschillen. Toch komen partijen niet bij elkaar en daar wil ik het graag vandaag over hebben. De staatssecretaris benadrukt dat er formeel enkel instemming van alle staten nodig is en dat het statuut geen specifiek proces voorschrijft voor het tot stand komen van een consensus Rijkswet. De eilanden zijn nu geconfronteerd met een voorstel dat ingrijpende gevolgen heeft voor hun autonomie. Zij worden gevraagd hier op zeer korte termijn op te reageren. Gezien de reacties die ik in de afgelopen dagen heb gezien, lijkt er nog geen sprake te zijn van een consensus. In hoeverre vindt de staatssecretaris dat er sprake is van een consensus in de geest van artikel 38 van het statuut? Ik maak mij zorgen over de democratische legitimatie van de bevoegdheden van de op te richten Caribische hervormingsentiteit. Dit ZBO zou de komende 6 jaar verregaande bevoegdheden hebben in het hervormen van onder andere de rechtsstaat, de zorg en het onderwijs. Dekking hiervoor zou gevonden moeten worden in de eigen begroting van de eilanden. Deze begroting is dan wel aangevuld met steun vanuit Nederland, maar het betreft een lening. Toch hebben de eilanden zelf geen inspraak in de benoeming van de leden van dit ZBO. Kan de staatssecretaris uitleggen waarom de eilanden geen inspraak hebben op de benoeming van de leden van de Caribische hervormingsentiteit, terwijl dit ZBO toch geacht wordt onafhankelijke beslissingen te nemen? De Caribische hervormingsentiteit krijgt in dit voorstel zowel een uitvoerende als een toezichthoudende rol toebedeeld. De bestaande financiële toezichthouders, CAT-FT's, krijgen wel extra bevoegdheden, maar kunnen deze enkel uitoefenen als de Caribische hervormingsentiteit hiertoe de ministerraad adviseert. In het kader van goed bestuur lijkt het mij wenselijk om uitvoering en toezicht beter te scheiden. Waar ziet de staatssecretaris mogelijkheden om uitvoering en toezicht beter te scheiden binnen de Caribische hervormingsentiteit die nu voor ligt? Een laatste aandachtspunt betreft het Europese noodfonds. In april is er een Europees parlement een resolutie aangenomen waarin de Europese Commissie en de lidstaten worden opgeroepen om een noodfonds in het leven te roepen voor overzeese gebieden, waaronder die in ons Koninkrijk. Tot op heden is dat nog niet gebeurd, terwijl de behoefte aan noodhulp evident is. Kan de staatssecretaris aangeven wat hij doet om dit noodfonds zo spoedig mogelijk te realiseren? Ten slotte, voorzitter, wil ik de staatssecretaris verzoeken om tot een daadwerkelijke consensus met de eilanden te komen, hoe moeilijk ook. Een belangrijke stap hierin is het advies van de Raad van State.
Ik kan me zeer goed inbeelden dat de eilanden dit advies willen opvragen zonder zich direct te committeren aan maatregelen met verregaande invloed op de autonomie. Aan de andere kant erkent iedereen hier de noodzaak van een snelle toekenning van de liquiditeitssteun om verdere achteruitgaan van bijvoorbeeld de toegankelijkheid van zorg en voedsel op de eilanden te voorkomen. De verplichting om de mensen te hulp te komen staat bovenaan. Op welke manier ziet de staatssecretaris mogelijkheden om met de eilanden tot een consensus te komen over de verdeling van de inspraak in de Caribische hervormingsentiteit? Ik kijk uit naar antwoorden van de staatssecretaris. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Diertens. En er is een interruptie voor u van de zijde van de heer Bosman van de VVD. Ja, voorzitter, dank. Ik hoor ook mevrouw Diertens hier praten over die autonomie. Zou mevrouw Diertens mij uit kunnen leggen welke autonomie de landen dan hebben, welke invulling daaraan gegeven zou moeten worden door de landen? Mevrouw Diertens. Ik vind het heel erg belangrijk dat wij een statuut hebben, dat we reglementen hebben en dat we daar dingen in afgesproken hebben en dat we daarin ook elkaar kunnen gaan vinden. Ik wil wegkomen van onderhandelen hier aan tafel over wat wel of niet kan, maar wat ik merk is dat er nu een stagnatie is waar de mensen zelf, die dus gewoon geen eten en drinken hebben, niet verder komen omdat regeringen met elkaar in discussie zijn. En ik wil ook geen vinger wijzen, maar ik heb wel behoefte aan een erkenning van een autonomie die er wel is, ook volgens onze juridische documenten die daar ten grondslag liggen. De heer Bosman. Ja, voorzitter, ik vroeg geen juridische grondslag. Ik vroeg gewoon, wat vindt mevrouw Diertens wat autonomie zou moeten zijn? Wat hoort daartoe? Hoe zou autonomie eruit moeten zien? Want dat is iedere keer de discussie. Wat is nou autonomie? Ik heb een aantal voorbeelden genoemd van die autonomie, die echt niet werken. Hoe ziet mevrouw Diertens dat? Mevrouw Diertens. Nou, ik vind dat bij een autonomie een hele goede rechtsstaat hoort en een democratie. En er zijn voorbeelden te noemen waarin dat niet goed gaat. Maar ik ken ook heel veel voorbeelden van verschillende eilanden. En geen enkel eiland is gelijk. Van alle eilanden van het Caribische gebied, die wel heel goed werken aan dat democratisch gehalte en ook trots zijn op hun eigen autonomie die ze hebben en ook bewoners die daar ook aan hechten. Dus in die zin hoop ik ook dat we gewoon bij elkaar kunnen komen om zeg maar, deze mensen tegemoet te komen en de regeringen nogmaals zeg maar, het advies te geven om goede verantwoording af te leggen, want zij zijn er ook in dienst van hun volk. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan de heer Van Raak, die hier tenslotte, ja, hij was eerder, dus hij heeft het recht van de eerste. We hadden afgesproken 4 minuten. Mevrouw Bosman en mevrouw Diertens, de heer Bosman moet ik zeggen, en mevrouw Diertens, die hebben zo'n 4,5 minuut benut. Dus ik zal het u niet euvel duiden als u dat ook doet. De heer Van Raak. Dankjewel, voorzitter. Ja, autonomie betekent niet dat politici rondrijden in dure auto's. Autonomie betekent dat je als politicus oog hebt voor het algemeen belang. En op Aruba, Curaçao en Sint Maarten zijn er nauwelijks politici te vinden die oog hebben voor het algemeen belang. De eilanden worden bestuurd door een duivelse drie-eenheid van de criminele onderwereld, vaak verbonden aan de gokindustrie. Een financiële sector van dure consultants en politici die zich, nou ja, welke belangen ze dienen weet ik niet, maar in ieder geval niet die van de bevolking. En van die eerste groep begrijp ik dat zijn boeven. Die tweede groep betreur ik dat, de consultants. En die derde groep, de politici, vind ik dat onacceptabel. Er is crisis. Op Aruba, Curaçao, Sint Maarten, er is ook crisis in Nederland. De economische krimp is nog nooit zo groot geweest. Mensen verliezen hun werk, hun baan, hun inkomen, kunnen de huur niet meer betalen. Wij zitten in crisis. En als ik dan mensen moet uitleggen hier in Nederland, mijn kiezers, die een sociaal hart hebben, dat er honderden miljoenen, misschien uiteindelijk wel 1 miljard, naar de eilanden gaat, dan valt me dat niet mee om dat uit te leggen. En toch doe ik dat. Dat is mijn koninkrijksgevoel. Maar dan stellen de mensen die dat hier moeten betalen 1 eis. Dat het terechtkomt bij de mensen op de eilanden die het nodig hebben. Bij de mensen die hun werk hebben verloren, die hun inkomen kwijt zijn. De gezinnen waar nu kinderen niet te eten hebben. Daar moet het geld terechtkomen.
En dat gebeurt niet als wij geen eisen stellen. Dat hebben we de afgelopen 10 jaar gezien. Dan gaat het geld heen naar een hele rijke kliek die geen belasting betaalt en zichzelf verrijkt. En het doet mij pijn om te moeten constateren, voorzitter, dat als je ze een millimeter geeft, ze die misbruiken. Ja, dan gaan ze hun eigen inkomsten verhogen, zonder scrupules. Het maakt ze niet uit. Ze doen het gewoon. Als de buurvrouw ligt dood te gaan van de honger, het interesseert ze niet. Het interesseert ze niet. En ik vraag aan de staatssecretaris, ja, wat is zijn analyse daarvan? Hoe kan het nou dat er zoveel mensen zijn aan de top, die kleine kliek op die eilanden, die zich gewoon niet interesseert voor de mensen? Het zijn rijke eilanden, met veel potentie, met veel rijkdom. Ze zijn rijker dan veel landen in Europa. Maar ze laten de armen, de bevolking, verrekken. En nu maken ze weer van de coronacrisis misbruik om te kijken waar ze iets te pakken kunnen krijgen. Het is misselijkmakend, voorzitter. Ik ben het met de eisen eens van de staatssecretaris. Het zijn eisen die gaan over goed bestuur. Ervoor te zorgen dat het geld daar terechtkomt waar het nodig is en niet elders. En je merkt nu ook als je ze een millimeter geeft, maken ze er misbruik van. Dus ik steun de staatssecretaris. Hou vol. Stel eisen. Zorg dat die honderden miljoenen van de Nederlanders terechtkomt bij de burgers op de eilanden. Interruptie van mevrouw Kuiken van de Partij van de Arbeid. Ja, voorzitter, ik weet wat de opvatting is van de heer Van Raak, maar waar ik wel een beetje principieel moeite mee heb, ik bedoel, wat je ook van mensen vindt, uiteindelijk blijft het wel een democratisch gekozen geheel. Dus waar ik wat moeite heb met het proces, is dat er een rijkswet moet komen die ik nog niet eens ken. Dus ik moet feitelijk ergens akkoord mee gaan op basis van heersee. En dat geldt dus ook voor de Staten. En dat vind ik wel een democratisch schat. Hoe kijkt hij daar naartoe? Want hij is een echte democraat ook. De heer Van Raak. Nou, ik ben het met mevrouw Kuiken van harte eens. Dus na deze opmerkingen over de stand waar we nu in zitten, wil ik daar ook heel graag op ingaan. Ik vind dat we dit alleen kunnen oplossen als de Nederlandse regering kan samenwerken met de regeringen van de eilanden. Dat is de enige manier. We hebben natuurlijk zelf naar Irma gezien, de wederopbouw van Sint Maarten, via de Wereldbank. Ik ben daar niet trots op. Ik vind dat niet efficiënt. Dat moet via de regeringen. Maar dat moet wel kunnen. En zoals de regeringen zich nu opstellen, kan dat niet. En dat is het grote dilemma wat ik heb. Het kan nu niet via de regeringen. Maar ik vraag me wel af, hoe dan wel? Want ik vind wel dat we die honderden miljoenen, dat oplopend naar 1 miljard, moeten besteden aan de mensen op de eilanden. Maar hoe kunnen we dat doen als die kliek, die politieke elite daar niet aan wil meewerken? Hoe kunnen we dat dan doen? Hoe kunnen wij ons koninkrijksgevoel, hoe kunnen wij onze koninkrijksplicht, hoe kunnen we daaraan voldoen? Hoe kunnen we de mensen op de eilanden helpen als die regeringen en parlementen daar niet aan willen meewerken? Ik zie het niet. En dat is een heel groot dilemma, maar ik zie het niet. Ziet de staatssecretaris daar een uitweg uit? Hoe kunnen we de mensen helpen, ondanks hun eigen politici? Dank u wel. Is dan blijkbaar een vrij compacte boodschap, want u had veel minder dan 4 minuten nodig. Ik kijk even of er nog mensen zijn die een interruptie willen plegen. Nee, dat is niet het geval. Dan ga ik naar mevrouw Eusentok van GroenLinks. Gaat u gang. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik wil graag beginnen met het herdenken van Adzo Nicolai. Als minister van Bestuurlijke Vernieuwing en Koninkrijksrelaties is hij de architect van de huidige koninkrijksverhoudingen. Hij overleed op 19 augustus jongstleden. Als geen ander wist hij de gevoeligheden in de onderlinge verhoudingen tussen de gebiedsdelen te adresseren en naar ons idee in een werkbare solidariteitsverband ook om te zetten. Wij zijn niet alleen in tijden van voorspoed één koninkrijk. Juist in crisis en tegenslag moeten we solidariteit tonen. De landen Aruba, Curaçao en Sint Maarten worden op dit moment hard getroffen door de COVID-19-pandemie. En voorzitter, mijn fractie is blij dat Nederland onvoorwaardelijk humanitaire hulp levert. Voor GroenLinks ligt het voor de hand dat Nederland hulp biedt aan hen die dat nodig hebben en de andere landen binnen het Koninkrijk met raad en daad bijstaat. Het lag voor GroenLinks ook voor de hand dat voorwaarden gesteld worden aan financiële hulp die losstaat van de noodzakelijke humanitaire bijstand. Al jarenlang wordt gesproken, en GRU ziet ook wel, over hervormingen die nu eindelijk moeten worden doorgevoerd. Het is niet leuk, niet chic misschien, maar wel noodzakelijk om de financiën op orde te brengen, juist ook in het belang van de bewoners van de eilanden.
Dat neemt niet weg dat wat GroenLinks betreft de inbreng van de afzonderlijke landen wel serieus genomen moet worden. Consensus is misschien niet altijd even makkelijk te bereiken, maar draagvlak is wel onontbeerlijk. We krijgen een beetje het idee dat de verhoudingen verzuren. Het lijkt me goed als de staatssecretaris aangeeft hoe hij de dialoog gaande houdt en werkbare oplossingen blijft nastreven. In antwoord op eerdere vragen van collega's van D66 biedt de staatssecretaris de landen ondersteuning aan in het vinden van draagvlak, lezen wij. Zoals het nu geformuleerd staat, lijkt het vooral een eenrichtingsverkeer. Zijn er punten waarop de staatssecretaris de landen tegemoet is gekomen, vraag ik. En wat is er bijvoorbeeld op tegen om de landen inspraak te geven bij het zoeken naar leden voor de Caribische hervormingsentiteit? Dat het land Nederland verantwoordelijk is voor de operationalisering van deze entiteit wil toch niet zeggen dat de andere landen helemaal buitenspel komen te staan. De staten van de landen Sint Maarten en Aruba vragen om een voorlichting van de Raad van State, voorzitter. En ik kan me voorstellen dat de Raad van State al op onderdelen advies uitbrengt. Maar komt er ook een geïntegreerd advies van Raad van State waarin de onderlinge samenhang van verscherpt financieel toezicht, de werking van de Caribische hervormingsentiteit wordt beoordeeld? In antwoord op onze vragen wordt het beeld geschetst dat de landen richting kunnen geven aan de besteding van liquiditeitssteun. Tegelijkertijd voelt het voor de landen ongetwijfeld als een soort van ondercuratelenstelling. Zeker in het licht bezien van het ontbrekende geluid vanuit de staten van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Voorzitter, GroenLinks zou graag hierover het gezaghebbende advies van de Raad van State vernemen. Dank u wel. Dank u wel. Dat is een interruptie voor u van de heer Bosman van de VVD. Ja, want de landen hebben natuurlijk ook de afgelopen 10 jaar de mogelijkheid gehad om van alles te doen en zelf te regelen op te pakken. Nou heb ik een aantal keren al gemeld, ze heeft ook in de kranten gestaan, dat de belastinginning dramatisch is. Sint Maarten of Curaçao zou gewoon voor 1 miljard aan guldens op kunnen halen aan belasting. Waarom doen ze dat niet, denkt u? Mevrouw Eusetok. Waarom doen ze dat niet? Ja, dus wij kunnen vanuit hier allerlei redenen bedenken. Maar de vraag is of dat ook echt een van de redenen is waarin je zegt van misschien hebben ze de administratie niet orde, misschien hebben ze. Nou, er moeten een aantal dingen zijn waarom het niet gebeurt. En ook al het feit dat het al 10 jaar lang gezegd wordt dat het opgehaald moet worden, want dat is laaghangend fruit, daar ben ik met u eens. Maar dat het niet gebeurt, wil voor mij nog niet zeggen dat we dan helemaal in een proces moeten komen, dat we niet meer met elkaar in goed overleg toch nog een aantal dingen in het proces straks kunnen bereiken. Dus waar ik me meeste zorgen over maak, is eigenlijk dat de verhoudingen zo verscherpt zijn dat er ook straks geen dialoog meer mogelijk is. Dat is mijn grote zorg. De heer Bosman. Ja, dat snap ik. Maar het probleem met de belastinginning is eigenlijk exemplarisch. Want wie betalen er geen belasting? Dat zijn de mensen die het meest verdienen. Die krijgen namelijk, de friends and family, krijgen namelijk de ruimte om niet te hoeven te betalen. Maar ondertussen komt er wel een programma vanuit Nederland die kant op. Dan is het toch logisch dat er heel hard wordt ingezet op waarom betaalt u geen belasting? Dan moet iedereen toch boos over zijn dat het niet geregeld is. Dat het niet, want dan praat je namelijk ook over het verdelen. Volgens mij moet GroenLinks daar heel boos over zijn. Het verdelen van de gelden op een eerlijke manier. Is mevrouw Eustok ook zo boos als ik? Mevrouw Eusetok. Voorzitter, volgens mij bereik je niet veel met boosheid. Volgens mij moet je altijd wel ook jezelf in toom houden om de dialoog ook open te kunnen houden. Ik heb duidelijk gezegd dat er ook een aantal dingen moeten gebeuren. Juist als het gaat om financiën. Juist als het gaat om een juiste begroting die ook goedgekeurd is en daarna wordt gehandeld. Dus in die zin zitten wij op dezelfde koers. Wat u nu wilt regelen lijkt er een beetje op take it or leave it verhaal. En dat is niet de wijze, denk ik, om te komen tot een proces waarin ook de bewoners ook goed begrijpen waarom Nederland een aantal dingen genoodzaakt is om te doen, zoals het ook in het voorstel van staatssecretaris staat. Dus wat dat betreft sta ik inderdaad in de inzet van de staatssecretaris dat een aantal dingen moet gebeuren. Dat heb ik ook in mijn bijdrage gezegd. Waar ik me zorgen over maak, is dat de verhoudingen
straks zeer verscherpt zijn. En ik wil van de staatssecretaris weten wat voor mogelijkheden hij ziet om die relatie toch open te houden en in gesprek met elkaar te blijven. Dank u wel, mevrouw Eusendok. Dan ga ik nu naar de heer Van Dam van het CDA voor zijn bijdrage in eerste termijn. Ja, voorzitter, dank u wel. Het is weer een AO waar grote woorden gesproken worden en ook kleinere. En ik heb in mijn leven regelmatig in crisis gefunctioneerd. En daar wil ik niet mee zeggen dat ik dat allemaal maar aan kan. Maar ik heb wel in die crisis geleerd dat je niet alleen maar naar vandaag moet kijken, maar dat je ook moet kijken naar het punt waar je naartoe wil. En dan heb ik toch, ik wil niet Martin Luther King hier inhalen, maar I have a dream. Ik denk toch wel dat dat is wat we zouden moeten hebben bij dat prachtige deel van het Koninkrijk, ver weg. Waarvan ik oprecht denk dat het in potentie rijke landen zijn. Die zichzelf met gemak zouden kunnen bedruipen. Waarvan we allemaal weten wat er moet gebeuren aan de diversiteit van de economie, aan opleiden, aan de onderkant van de samenleving, waar mensen, ik heb dat ook weer gelezen in de brief van de staatssecretaris, in bittere armoede leven. En dan denk ik bij mezelf, bij de bevolking zoals ik ze ken, zoals ik het ook nu zie, dat we toch hoop moeten houden. Dat hoop ons voortdrijft en dat is in ieder geval wat mij voortdrijft. En dat is niet een hoop van, nou jongens, als we maar gezellig zijn met elkaar en pappen en nat houden. Maar dat is wel wat we als uithangbord, wat mij betreft, boven dit AO hangen en ook boven de huidige crisis. Voorzitter, dit is de week waarin de tweede dinsdag van september valt. En dat is traditiegetrouw de opening van het parlementaire jaar op Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En ik heb voor zover mogelijk ook de toespraken gelezen van de gouverneurs die zij hebben afgestoken. En dan denk ik bij mezelf, ik heb ook gezien wat er deze zomer op Curaçao in de Staten is gebeurd. Zo kun je het ook weer bekijken. Maar we hebben daar levende democratieën. Er gebeurt van alles. En dat is onderdeel van die hoop. Zo zie ik het maar. Ja, je kunt er ook negatief naar kijken, meneer Bosman. En daar heeft u ook goede redenen voor. Op bepaalde punten, daar volg ik u ook voor. Maar we moeten positief blijven, want anders kunnen we bij wijze van spreken meteen inpakken. Voorzitter, ik zie een dilemma in deze kwestie. Ik zie een dilemma in die zin dat er geen twijfel over kan bestaan dat als later, naar ik hoop, de staatssecretaris hier met een consensuswet naar de Kamer komt, dan zal dat een consensuswet moeten zijn. Ik denk dat het statuut geen andere ruimte biedt. Wij hebben niet een wurgcontract in het statuut staan en wij hebben niet dwangbevelen of wat dan ook. Als er een consensuswet komt, dan is dat een consensuswet waar ook de regeringen van Aruba, Curaçao en Sint Maarten achter moeten staan. En ik denk dat we elkaar niks vertellen als dat nog een hele ingewikkelde kwestie wordt. Maar zo zal mijn fractie er wel naar kijken. Tegelijkertijd zeg ik wel, door deze microfoon naar de landen toe, er gaat geen cent extra naar Aruba, Curaçao en Sint Maarten als we niet helderheid hebben over de toezicht en over de agenda hoe dat besteed wordt. En dan heb ik het niet over noodhulp, dan heb ik het niet over medische ondersteuningen, dat soort dingen, maar dan hebben we het over de tranche, een volgende tranche waar voorwaarden aan gekoppeld worden. En ik denk dat dat ook heel logisch is, gelet op de ervaringen die er zijn. Ik sluit me daar aan bij de woorden van de heer Van Raak, hoe wij ook in Nederland dingen hebben uit te leggen en de crisis waar we in zitten. Maar mijn fractie wil daar volstrekt helder in zijn. Dus ik hoop en ik bid dat aan de zijde van de regeringen van de drie landen dit besef er is en dat dat ook een motivatie is om samen met de staatssecretaris tot die consensuswet te komen. Want wat ons betreft is die entiteit een prima vorm. En er kan allemaal plussen en minnen, daar wil ik niet tussen gaan zitten. Dat is wat de staatssecretaris nu moet doen. Daarom wat mij betreft ook geen advies aanvragen nu aan de Raad van State. Maar ik vind het een dilemma. Hoe we daaruit komen, dat weet ik niet. Maar ik wil wel duidelijk zijn dat extra financiële steun niet wat ons betreft gegeven zal worden buiten zo'n entiteit om. Ook gelet op die hoop en dat doel wat ik heb. Want we moeten toe naar betere landen. Er is een interruptie voor u van mevrouw Diertens van D66. Ja, ik ben blij met het verhaal over dat de consensus ook in consensus tot stand moet komen. Alleen als ik dan kijk hoe het proces nu loopt en we zouden dat hele traject afgaan en
dan is het wel zo dat daar heel veel tijd overheen gaat. Ondanks het feit dat ik natuurlijk heel graag wil dat we ook gewoon die processen en die procedures allemaal volgen. En waar ik van heb begrepen is dat er toch een soort angst is van als we nu akkoord zeggen op de stukken die voorliggen, dat er dan eigenlijk het al voor de eilanden een gelopen race is op onderdelen waarvan zij graag nog van gedachten zouden wisselen. Hoe ziet u dat hele traject voor zich? Moeten we wachten totdat het hele proces is afgerond? Nou, ondertussen gaat het dan echt heel erg slecht met de mensen daar en met de economie. Of zouden we daar ook een tussenvorm voor kunnen vinden? U heeft de juridische achtergrond, ik niet. Maar ik zit wel te zoeken naar een of andere vorm van consensus hierin. De heer Van Dam. Ja, voorzitter, hoe dat precies loopt weet ik niet. Maar ik heb gezien, en dat vertrouwen heb ik in deze staatssecretaris, dat er gewoon op een realistische manier gehandeld wordt. En ik zie het dilemma, ik denk dat wat mij betreft de landen in de stand zouden moeten komen dat de Marshallhulp die wij na de Tweede Wereldoorlog hebben gehad, dat we die in dank aanvaard hebben. En daar zat misschien op dat moment niet die entiteit aan vast of dat soort toezicht. Maar het gaat erom dat je voorbij die 6 jaar kijkt, dat je verder kijkt en denkt, hé, waar willen we naartoe met elkaar? En dan is toch de realiteit van dit moment dat met alle plussen en minnen ook in die landen de afgelopen 10 jaar ook niet een hele makkelijke race is geweest om stappen te maken. Dat is wat we met z'n allen willen. En ik heb 0 ambitie om iets af te doen op de kortere of de langere termijn aan de autonomie van deze landen. 0. Als we daar al over zouden willen praten, zou dat een discussie zijn die past bij, ik meen, de motie van collega Bosman om over het statuut te praten. Maar ik vind het een vrij ingewikkelde kwestie om dat nu nog eens even in deze omstandigheden aan de orde te gaan stellen. En ik zou me niet verbazen als Bosman dat zelf ook niet met elkaar zou willen vermengen, maar we horen het wellicht later vandaag. Maar dat zijn losse discussies van elkaar. Dank u wel, meneer Van Zal Dam. ik voortgaan, voorzitter? Ik heb ook een paar korte vragen, want ik vrees dat de tijd ook zijn werk doet. Graag zou ik willen weten wat er nou gebeurt als er met 1 land wel overeenstemming te bereiken is. Laat ik het maar noemen, bijvoorbeeld met Aruba, en met andere landen niet. Komt er dan ook een consensuswet? Betekent dat dan Aruba moet wachten tot ook anderen zich aansluiten? Het lijkt me een relevant iets. Is er nog iets te zeggen over de bevindingen van het College Financieel Toezicht, met name in relatie tot Sint Maarten? Van de zijde van Sint Maarten hoor ik dat er helemaal geen overleg is tussen het kabinet en Sint Maarten. Klopt dat? Wat is wat daar tegenhoudt? En nog in de categorie varia heb ik 2 vragen. Nu u er toch bent, staatssecretaris, wij hebben binnenkort verkiezingen op Statia. Daar hebben we ook een wetsbehandeling voor gehad. Hoe zit het met de voorbereidingen? Loopt dat? Gaat het goed? Gaat die datum gehaald worden? En een tweede vraag, de motie over de gevangenis op Sint Maarten. Ik heb daar een motie over ingediend, is best wel breed gesteund. En het idee daarbij was dat er ook wat ging gebeuren. Ik zie nu dat u die motie koppelt aan het hele financieringsvraagstuk. Dat zou leuk zijn als daar snelheid in is. Maar die mensen in die gevangenis, het is nu al zover, daar was ik heel blij mee, dat statenleden vragen gaan stellen over de detentieomstandigheden in die gevangenis. Graag een reactie wat er met de uitvoering van die motie gebeurt. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel, meneer Van Dam, voor uw betoog en voor het inbrengen van het concept de droom van Van Dam. Dan ga ik door naar het betoog van mevrouw Kuiken van de Partij van de Arbeid. Nu het woord voor uw bijdrage in eerste termijn. Ik zie dat ik lichte chaos op mijn bureau heb veroorzaakt. Maar misschien is dat ook wel passend bij het onderwerp wat we vandaag bespreken. Voorzitter, ik zal maar meteen zeggen, ik zit niet principieel in deze discussie. Want er is maar gewoon 1 groep mensen die me echt interesseert. En dat zijn de mensen die nu in de piepzak zitten. Ik zoek een net woord. Omdat ze gewoon geen eten hebben, omdat ze geen zorg krijgen die ze nodig hebben. Omdat ze geen baan meer hebben en niet meer weten hoe ze voor hun gezin moeten zorgen. En daar moeten we een oplossing voor vinden. En dat vergt inzet van de ABC-landen en dat vraagt inzet voor ons. En ik zit niet principieel in de discussie of we dat nou via noodhulp doen, of we dat via een rijkswet doen of liquiditeitspakketten. Ook dat zou me eigenlijk een rotzorg zijn. Maar het moet wel wat gebeuren. En we weten ook allemaal dat de afgelopen 10 jaar te weinig is gebeurd. Want dat zien we gewoon ook op basis van het rapport dat we hebben aangevraagd bij het Sociaal-Economische Onderzoeksbureau Amsterdam. Wat gewoon laat zien dat de coronacrisis, dat was al voor zo, maar nu zeker door de coronacrisis, de cijfers tot soms wel
tot 100 of over de 100% aan schuldenquota schiet. Terwijl je in een gemiddeld land max ongeveer op 55% moet gaan zitten. Dat geeft gewoon een hele dramatische situatie aan. En dat maakt ook wel dat het uur is. Daarom ook heel gerechtvaardigd dat er al een eerste en een tweede liquiditeitspakket lag. En we zitten te praten nu over het derde liquiditeitspakket. Voorzitter, ik heb goed gekeken naar alle stukken die zijn binnengekomen. Ik begin bijvoorbeeld even met Hogers, die zegt, joh, je kunt niet een rijkswet afdwingen. Het is een consensusrijkswet en dat moet je met z'n tweeën doen. Maar het is niet de wijze waarop je dat doet, het is wel waardevrij. Maar ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Het is ook wat de heer Van Dam onderschrijft. Consensus betekent wel overeenstemming. Dus het is niet zo dat wij hier eenzijdig kunnen beslissen dat er een rijkswet komt. Maar ook een aantal statenleden zeggen, ja, we willen eigenlijk liever landsverordeningen. Maar ik ben ook even in de geschiedenis gedoken. De laatste keer dat dat gebeurde, was er ook wel sprake van een forse, zullen we zeggen, beperking van de eigen vrijheid van autonomie. Dus het is niet zo dat een landsverordening versus een rijkswet zoveel meer oplevert. Graag een reactie van de staatssecretaris hoe hij daar tegenaan kijkt. Wat ik wel een zwaktebod vind, is dat het nu lijkt of wij zowel als de Staten, maar dat geldt ook voor ons, dat we de Rijkswet nog niet kennen. Er wel getekend moet worden, dan pas een Raad van State advies komt. En ik dus geen enkel zicht heb hoeveel ruimte heb ik dan nog. Zowel als Tweede Kamer, dan wel als statenlid van de landen. En dat is gewoon een oprechte vraag. En ik vraag me ook oprecht af, waarom kan die consensusrijkswet of een volgenomen consensusrijkswet vast niet in consultatie worden gebracht, zodat wij ook een advies kunnen vragen waar wij gebruik van kunnen maken en waar de staten gebruik van kunnen maken. Ik zie echt oprecht niet wat daar het bezwaar tegen is. Wellicht dat het ongebruikelijk is, maar we doen wel vaker in het huis dingen die ongebruikelijk zijn. En ik denk dat dat kan en dat het ook behulpzaam kan zijn. Dat is een interruptie voor u van de heer Van Dam van het CDA. Ja, ik wil geenszins de staatssecretaris ontnemen om daar antwoord op te geven. Maar ik snap gewoon niet wat u vraagt. Want het idee achter zo'n consensusrijkswet is toch dat eerst de regeringen, dat die met elkaar die tekst opstellen en dat het dan pas naar het parlement komt. En ik snap dus niet wat als, en we weten ook dat er nog wat te bespreken is, het ene land misschien minder en het andere land meer. Hoe moeten wij, wat voor tekst verwacht u dan dat wij hier al krijgen en waar je dan advies, want misschien dat in die onderhandelingen er nog hele andere keuzes worden gemaakt. Mevrouw Kuiken. Voorzitter, we weten allemaal dat er conceptteksten liggen. De regeringen vragen zelf om een advies van Raad van State. Wil je die impasse doorbreken, dan maak je hem openbaar voor wat er nu ligt. Dan stuur je dat naar Raad van State en dan vraag je om een conceptadvies. Dat is niet in beton gegoten. Dat kun je een tweede keer vragen, kun je zelfs een derde keer om advies vragen. En dat is wat er voor ligt. En ik snap oprecht niet wat daar het bezwaar tegen is. Nou, wat volgens mij daar het bezwaar tegen is, dat je een onderhandeling tussen 2 of in dit geval 4 partijen, dat je daar een derde bij haalt, of een vijfde. En dat je dus, de Raad van State maak je een soort onderhandelingspartner aan tafel, terwijl volgens mij de rol van de Raad van State echt een andere is. Voorzitter, laat ik een vergelijking maken met een mediator. Die haal je ook om tafel als een onafhankelijk persoon wat Raad van State is, om misschien duiding te geven wat er nu ligt. En zo zie ik hem niet meer en niet minder. Wil ik u uitnodigen om uw betoog te vervolgen. Oh, dat is niet helemaal waar, want er is een interruptie voor u van mevrouw Diertens. En hoeveel minuten heb ik nog? U had nog 1,5 minuut, maar u mag ook nog een interruptie van mevrouw Diertens beantwoorden. Ja, Mevrouw Diertens. u weet dat ik ook heel graag wil tot een snelle oplossing komen. In hoeverre schat u in dat een advies van de Raad van State over de stukken die wij ook niet kennen, behulpzaam zou zijn om ook een beetje gang te maken in dit hele proces, zodat we ook werkelijk tot hulp kunnen overgaan? Mevrouw Kuiken. Ja, spoed is essentieel, want dat zien we. Want mensen op de eilanden zelf zijn nu, kunnen in potentie slachtoffer worden van hetgene wat nu gebeurt. Voorzitter, ik sluit me kortheidshalve aan bij de vragen die er zijn gesteld over de entiteit door mevrouw Diertens. Ik wil ook weten wat gebeurt er als het ene land wel instemt, het andere land niet instemt. Ik wil graag weten wat het plan B is van Sint Maarten. Ik weet waarom zij nog niet in onderhandeling zijn voor het derde steunpakket, of althans niet officieel, omdat ze nog niet voldoen aan de voorwaarden van het tweede steunpakket. Wat gebeurt er als we überhaupt geen akkoord bereiken? En ik had... Dan heb ik misschien nog even een interruptie voor u van de heer Van Raak. Helemaal op het eind. Ja. Plan B. Nee, uitstekend. Dan mag u eerst uw betoog afmaken.
Ja, en hoe realistisch is het als een land zegt, joh, ik ga zelf lenen op de buitenlandse kapitaalmarkt? Is daar een belemmering of een bezwaar voor tot Nederland en hoe realistisch is dat? Ik denk dat dat niet heel realistisch is, gelet op de penibele situatie waar de landen in zitten. Wellicht is dat iets anders voor Sint Maarten, maar zeker voor Aruba. Maar misschien zie ik dat helemaal fout en wil ik dat heel graag weten. Voorzitter, ik zoek naar oplossingen. Ik wil dat we eruit komen in het belang van de mensen die op de eilanden wonen. En ik bedoel, ik zie heus wel wat er niet goed is gegaan. Ik zie ook heus wel wat er niet beter kan. Maar blijven staan in je eigen gelijk hebben is nog niet gelijk krijgen. En ik wil gewoon zorgen dat we met elkaar gelijk krijgen. Dan gaan we naar de heer Van Raak van de Socialistische Partij. Ja, mevrouw Kuijken en ik delen denk ik dat het geld wat beschikbaar komt, terechtkomt bij de armen, de werklozen, bij de moeders die hun kinderen niet te eten kunnen geven. Stel nou dat het niet lukt om met de regeringen eruit te komen. Stel dat er geen consensus komt. Dat zou zomaar kunnen. Is mevrouw Kuijken het met mij eens dat wij dan wel dat geld moeten gaan gebruiken? Dat we dan moeten gaan zoeken naar wegen, onorthodoxe wegen, buiten de regering van de eilanden om toch die hulp te kunnen gaan bieden? Ja, voorzitter, dat staat wat mij betreft buiten kijf. Dank voor deze vraag en nog een redding in wat tijd. Want het eerste debat wat we hadden over de coronacrisis in relatie tot zowel de BES als de ABC-landen, zeiden we ook, wat er ook gebeurt, noodhulp moet beschikbaar blijven. De staatssecretaris heeft ook bevestigd dat dat zo is. Dus ik ben ook heel benieuwd of hij daar nog steeds achter staat en hoe we dat vorm gaan geven. Althans, ik niet, want dat is niet mijn portemonnee, maar wel hoe hij dat namens het kabinet gaat doen. Dank u wel. Daarmee zijn wij door de eerste termijn heen. Ik kijk even naar de staatssecretaris of het een idee is om misschien 5 minuten over 6:30 weer te starten. Want dan kan er, ja precies, ja. Dan zien we elkaar weer in deze zaal om 5 minuten over 6:30. Dan schors ik bij deze de beraadslaging. Dames en heren. Er is enige consternatie in de Vaste Kamercommissie voor Koninkrijksrelaties, maar daarom ga ik de vergadering weer door te orde roepen. We zijn aangekomen bij de beantwoording in eerste termijn door staatssecretaris Knops. Knops, van harte welkom bij deze commissievergadering en ik wil u graag het woord geven. Dank u wel, voorzitter, en dank ook aan de leden voor een inbreng in eerste termijn. En ik wil beginnen door mevrouw Eusitok te danken voor haar woorden in de richting van mijn ambtsvoorganger Adzo Nicolai, die veel te vroeg is overleden, die een hele belangrijke rol heeft gespeeld bij de totstandkoming van de staatkundige verhoudingen sinds 10-10-10. En die ook, denk ik, in die rol ertoe bijgedragen heeft dat er sprake was van een situatie van hoop, van perspectief en van een betere toekomst. Dus ik had een jaar geleden een bijeenkomst georganiseerd, ongeveer een jaar geleden, met een aantal ambtsvoorgangers. Eigenlijk waren ze bijna allemaal op eentje na. Hij was er ook bij en ik herinner me dat gesprek nog als een heel levendig gesprek. Waarbij je ziet dat ook bewindspersonen die niet meer verantwoordelijk zijn voor die portefeuille nog steeds, net zoals velen hier in de Kamer, met hartstocht over de relaties in het Koninkrijk spreken. En zo herinner ik mij hem ook heel graag. Dus dank u wel. Die situatie van hoop van toen, die is nu wel iets anders. Want hopen en bidden, zoals de heer Van Dam zei, het is altijd goed natuurlijk. Maar tegelijkertijd moeten we ook de realiteit in oogschouw nemen. En de situatie is buitengewoon ernstig. De crisis die er al waren zijn verergerd door de COVID-crisis die er overheen is gekomen. En die met name de Caribische delen van het Koninkrijk onevenredig zwaar getroffen heeft. Ook door de grote afhankelijkheid van toerisme, wat natuurlijk een flinke klap heeft gekregen. Maar ook door het feit dat de financiële en de bestuurlijke situatie al kwetsbaar was. We hebben daar meerdere keren over gesproken. En wat ons toen te doen stond, en dat hebben we ook gedaan, is onmiddellijk bijstand verlenen. Steun op eigen kracht, maar de wil om elkaar bij te staan is geen loze kreet. Dat is echt iets wat we inhoud hebben gegeven. Ook indachtig de eerdere voorbeelden waarbij rondom de watersnood in 1953 en de Marshallhulp, Tweede Wereldoorlog, veel steun is ontvangen van de Caribische delen van het Koninkrijk. En ik vind ook, laat ik dat dan als iets zeggen wat ik zelf als een soort van houvast zie voor mijn eigen handelen in deze, dat het de mensen zijn die de banden verzorgen binnen het Koninkrijk. En voor die mensen moeten wij ook gaan staan. Dus ook de inwoners van de landen Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Ook die mensen, 70.000 mensen inmiddels, die afhankelijk zijn van humanitaire hulp. En als je die aantallen op je in laat werken, afgezet tegen het totaal aantal mensen wat op de eilanden woont, dan blijven dat indrukwekkende cijfers. En als je ook nog, en velen van u hebben dat ook gedaan, ook in het verleden, maar ook nu in deze situatie,
met enkele van die 70.000 mensen spreekt en je probeert dat te extrapoleren naar die andere 70.000, dan word je een beetje droevig. Ik kan niet anders zeggen. Ik ben een optimist, maar ik word droevig van het feit dat deze mensen in deze situatie zitten en ook elk stukje hoop en perspectief ontbreekt. En wat zou het toch mooi zijn, laat ik dan eens even dromen met de heer Van Dam, wat zou het dan toch mooi zijn als we dat perspectief weer kunnen terugbrengen. Als we daadwerkelijk de goede dingen doen, samen met de landen, om ervoor te zorgen dat die mensen wel weer hoop en perspectief krijgen. Dat ze kunnen werken elke dag aan een betere toekomst. Dat en niets anders is mijn drijfveer en ik weet ook uw drijfveer hier in de Kamer. Het is goed om dat ook nog even te melden, omdat er soms ook wel wat andere geluiden hoort over intenties die we zouden hebben. En ik heb ook afgelopen week, toen ik op Curaçao was, in een aantal interviews heel duidelijk aangegeven dat dat de enige intentie is die we hebben. We willen elkaar helpen, maar we willen wel dat die hulp goed terechtkomt. En dat we niet volgend jaar weer moeten helpen omdat niet de goede dingen gedaan zijn. En als je spreekt over hervormen, over dingen anders doen dan je altijd gedaan hebt, dan is dat altijd ingewikkeld. Want we houden liefst vast aan bepaalde structuren, aan zekerheden. Alleen, er zijn op dit moment bijna geen zekerheden meer. De zekerheid die je op dit moment hebt als je hetzelfde blijft doen, is dat de ellende nog groter wordt. En ik vind het onacceptabel vanuit onze verantwoordelijkheid als bestuurder of volksvertegenwoordiger dat we dat zouden toestaan. En daarom, en niets anders dan dat, ben ik buitengewoon gedreven om ervoor te zorgen dat het anders gaat. En als het dan af en toe schuurt, dan schuurt het maar. Het gaat niet om de bestuurders, het gaat niet om autonomie, het gaat niet om zaken die er nu toch al niet meer zijn, want er is op dit moment geen sprake van autonomie, op papier, maar niet in de praktijk. Ik heb in een eerdere brief geschreven dat de landen hun autonomie niet kunnen dragen en daar sta ik nog steeds 100% achter. Maar ik wil ze wel het perspectief bieden dat ze die autonomie wel kunnen dragen. En daar hoort dus bij dat je de dingen anders gaat doen. En ik ben niet zo van de struisvogelpolitiek. En ik heb struisvogelpolitiek ben ik wel tegengekomen, want er wordt over heel veel zaken gesproken, maar ook over heel veel zaken niet waar wel over gesproken zou moeten worden. En ik gun iedere inwoner van het Koninkrijk, en ik parafraseer een aantal van uw leden, politici en bestuurders die elke dag boven de deur hebben hangen, wij dienen het volk. En ik kan dat helaas niet van iedereen zeggen. Velen wel, maar niet iedereen. En diegenen waar ik dat wel van kan zeggen, die wil ik ook graag helpen. Die wil ik de helpende hand toesteken om door die, zou ik maar zeggen, leemlaag van vaste structuren, hoe de samenleving is opgebouwd, door te breken. Curaçao, Aruba en Sint Maarten zijn geen arme landen. Zijn landen met perspectief en potentie rijk. Niet alleen rijk in geld, maar ook qua cultuur, traditie. Alleen dan moet je wel het geld goed verdelen. En dan moet je het geld ophalen bij de sterkste schouders. En dan moet je niet de lasten alleen maar laten neerdalen, zeker in tijden van crisis, bij diegenen die al kwetsbaar zijn. Dan moet je investeren in onderwijs, dan moet je investeren in betaalbare zorg. Al die dingen die bij goed bestuur horen. En ik sprak vanmiddag John Leerdam, natuurlijk zeer actief oud-lid van deze commissie, ook betrokken bij 10-10-10. En hij zei, en ik kan het niet beter zeggen, we kunnen niet meer wegkijken van de werkelijkheid. Niet meer wegkijken van de werkelijkheid die er nu eenmaal is. En laten we het gewoon benoemen, niet om te zeggen hoe slecht dingen gegaan zijn, maar vooral om te kijken hoe kunnen we dit probleem oplossen. En natuurlijk, we hebben een statuut. Maar in een statuut kun je niet wonen, zou Jan Schäfer gezegd kunnen hebben. Het statuut is dienstig voor de manier waarop we met elkaar omgaan. Uiteindelijk de problemen moeten op een andere manier worden opgelost. En dat kan alleen maar door samenwerking. Door samen dingen te doen. Niet vanuit Nederland op te leggen hoe het moet, maar samen dingen te doen. En ik hoop en ik gun iedereen dat we erkennen dat die problemen er zijn. En ik heb ook geconstateerd de afgelopen tijd in de contacten met de landen, en ik heb natuurlijk vooral contacten met de regeringen, dat men ook erkent dat er problemen zijn. Het is niet zo dat de premiers van de 3 landen zeggen dat het allemaal goed gaat. Nou, dat is wel heel belangrijk om vervolgens het pad af te lopen wat je dan wel gaat doen. We hebben met Curaçao gesproken over een groeiakkoord. We hebben eerder met Aruba gesproken over dit soort maatregelen. We hebben met Sint Maarten gesproken in het kader van de wederopbouw over de prioriteiten. Laten we dat soort dingen gewoon eens gaan oppakken, gewoon gaan doen. Geen juridische discussies over autonomie. Daar hebben die mensen die ik bezocht heb helemaal niks aan. Die zijn alleen maar bezig of ze de dag daarna nog een boterham krijgen. Of ze dat pakket wat ze van ons gekregen hebben, of dat voldoende is om de tijd door te komen. En ik sprak een man toen ik er was in Curaçao, 71 jaar, hele leven gewerkt. Van baantje naar baantje, maar goed, hele leven hard gewerkt, raakt zijn baan kwijt, heeft bijna helemaal niets meer en woont op een plek, beste mensen, in het Koninkrijk, waarvan ik zeg dat vind ik gewoon niet acceptabel. En er is natuurlijk een verantwoordelijkheid van de landen en ik snap dat die verantwoordelijkheid soms
de eigen krachten en capaciteiten te boven gaat. Maar accepteer dan alsjeblieft, zeg ik in de richting van de landen, accepteer dan de steun vanuit Nederland en accepteer ook dat die oprecht gegeven wordt. Ik heb hier niemand in het hele parlement horen zeggen dat daar bijbedoelingen aan vastzitten. En ik zeg het nog een keer, we willen helpen, we willen dat het de mensen daar beter gaat en goed gaat. En trek het niet elke keer in de traditionele discussie dat we koloniaal zijn, dat we nieuwe agenda's trekken en dat we het niet met de mensen goed voor hebben. Accepteer ik niet, omdat het niet zo is. Ik kan moeilijk iets ontkennen wat ik niet bedenk of wat ik niet als intentie heb. Ik zeg het toch nog maar even voor alle duidelijkheid. Als we gaan kijken naar die toekomst, dan zijn er ontzettend veel kansen. Ik sprak met investeerders, met ondernemers die nu zelfs in deze crisis zeggen van wij willen hier investeren. Maar wat willen we? We willen goed bestuur, we willen stabiliteit, we willen de rechtsstaat en we willen gewoon zeg maar het vangnet van het Koninkrijk als een soort van zekerheid om te kunnen ondernemen. En ik denk dat dat heel veel perspectief biedt, want uiteindelijk de economie moet groeien door investeringen, door bedrijven, zal niet groeien door de overheid en levert banen op, levert inkomen op en geeft mensen weer perspectief. Nou, de situatie waarin we zitten is bekend. Ik heb u daarover geïnformeerd. We hebben 10 juli inderdaad een voorstel in de Rijksministerraad gepresenteerd. We hebben inmiddels dat voorstel, en daarom krijgen we natuurlijk nu ook een beetje een debat over de inhoud van het voorstel, openbaar moeten maken. Omdat er zoveel debat ontstond, door persconferentie gegeven waren, dat ik het eigenlijk oneigenlijk vond om dat allemaal in het normale proces eerst in de Raad van State te sturen en dan net te doen of er een wet is die niemand mag weten, terwijl er al zoveel over gedeeld was. Dus bij uitzondering is dat gedeeld. Maar we moeten wel ordentelijk dat proces lopen. En we zitten inderdaad nu in de fase waarin ik met de 3 landen contact heb in de verschillende gradaties, moet ik ook wel zeggen, ook op basis van de daaropvolgende besluitvorming in de Rijksministerraad. Namelijk de mate waarin men voldaan heeft aan de tweede tranche bepaalt of je kunt spreken over toegang tot de derde tranche, waaronder ook die consensusrijkswet en die hervormingsentiteit. En Aruba heeft in die vergadering van de Rijksministerraad van 10 juli onmiddellijk aangegeven dat men weliswaar niet kon instemmen met het voorstel wat er lag, maar wel bereid was om te gaan praten. Dus we zijn meteen na afloop, collega Hoekstra en ik, met de premier van Aruba om tafel gezeten en eigenlijk de hele zomer hebben die contacten tot op de dag van vandaag plaatsgevonden. We hebben nog geen consensus bereikt, maar we zijn wel in gesprek. Ik kan ook erbij zeggen dat het wat mij betreft constructieve gesprekken zijn. Zijn we het altijd eens? Nee, maar het gaat op een respectvolle manier. Hecht ik eraan dat te zeggen. Dat geldt ook voor Curaçao, die wat later op het net zijn gekomen, maar ook hebben gezegd wij willen toch wel praten, omdat wij zien dat wij in grote problemen komen als wij niet de steun vanuit Nederland accepteren. Ik heb ook afgelopen week met de premier en de vicepremier van Curaçao uitvoerig gesproken over de modaliteit en ook de mogelijkheid, zeg in de richting van mevrouw Eusetok, om te kijken van waar kun je nog bewegingen maken. En ik heb hen aangegeven dat in essentie het feit dat je honderden miljoenen geeft en dat daar voorwaarden bij horen, dat niet ter discussie kan staan. Tot zover is iedereen het ook nog wel eens. En dan komt het over welke juridische grondslag leg je eronder, een consensusrijkswet of iets anders. En hoe ziet die entiteit eruit en welke bevoegdheden krijgt hij? Nou, dat is natuurlijk allemaal onderdeel van het wetstraject wat gaat volgen. Ik heb ook in de richting van de landen Curaçao en Aruba aangegeven dat ik ook bereid ben. Juist om die zorgpunten ten aanzien van het financieel toezicht, ten aanzien van de bemensing, ten aanzien van de autonomie, om die mee te geven, prealabel aan de Raad van State, om de Raad van State te vragen om in haar beoordeling van dit wetsvoorstel daar nadrukkelijk naar te kijken. En dan is het pas een traject wat ook, zeg maar, nadat de Raad van State het stuk heeft teruggestuurd, uiteindelijk bij de parlementen komt en daar in behandeling komt. Wat we nu natuurlijk krijgen, omdat er al zoveel debat over is dat we dat een beetje door elkaar gaan laten lopen. Ik vind het ook een beetje flauw om hier nu niet op uw antwoorden in te gaan, dus ik zal ook zoveel mogelijk proberen om dat wel te doen. Maar ik zeg er meteen maar even bij als een soort van disclaimer. Dat wetgevingstraject gaat nog volgen, want het kan zelfs zijn dat hetgeen wat nu voor ligt, wat u heeft gekregen, dat wijzigt. Als gevolg van de gesprekken die we nu voeren. Dus dan hebben we dat hele traject volgt het dan ook nog. Ik ben er dus ook van overtuigd dat ondanks het feit dat er rondom dat pakket wat er nu ligt zorgen en bezwaren zijn vanuit de landen. Ik ontbrak u net iets te laat toen u weer aan zin was begonnen, omdat de heer Van Raak, ik zag hem net te laat zwaaien voor een interruptie. De heer Van Raak van de SP. Ja, ik vind het goed om te horen dat los van het politieke getrommel er goede constructieve gesprekken zijn met Aruba en ook gesprekken zijn met Curaçao. Daar ben ik blij om te horen. Maar dan ontbreekt er een land. Hoe is het met Sint Maarten? Ook, we hebben natuurlijk na Irma heel veel mensen, heel veel middelen ter beschikking gesteld. Echt heel veel.
vanuit een goed hart volgens mij. En we hebben ook gezien dat tot op Sint Maarten dat heel veel politici, heel veel bestuurders, heel veel ambtenaren toch vooral hun uiterste best hebben gedaan om de zaak te frustreren, om niet mee te werken. Daarom vind ik het wel belangrijk om te horen hoe het met Sint Maarten staat. Staatssecretaris. In de laatste Rijksministerraad van 14 augustus hebben we besloten dat op basis van adviezen van het CFT Sint Maarten nog niet voldaan heeft aan de voorwaarden uit de tweede tranche. We hebben gezegd om nu, en dat is ook het proces wat vanaf het begin is afgesproken, je krijgt toegang tot de volgende tranche als je voldaan hebt aan de vorige tranche en als je je committeert, politiek committeert aan de voorwaarden voor de volgende tranche. Om nu niet alles door elkaar te laten lopen, hebben we gezegd eerst voldoen aan de tweede tranche of, net zoals in het geval van Curaçao, bijna voldaan hebben en dan hebben we dat inhoudelijk gesprek, want anders zijn we alles door elkaar aan het doen. En tot op heden, maar goed, ik ben nog in afwacht van de laatste adviezen van het CFT, zeg even stand van vandaag, heeft Sint Maarten nog steeds niet aan die tweede tranche voorwaarden voldaan. Dus daarmee ook geen toegang tot de derde tranche. Betekent dat, zeg in de richting van de heer Van Dam, dat we dan geen gesprek hebben met Sint Maarten? Jawel, ik heb van het weekend nog met de premier van Sint Maarten gesproken. Alleen inhoudelijke gesprekken over bijvoorbeeld de Rijkswet of over de entiteit hebben niet plaatsgevonden. Sint Maarten heeft wel een tegenvoorstel ingediend. Dat lag zo ver af van de essentialia van het voorstel wat wij zelf gedaan hebben. Dat ik zeg, dit is geen grond om te gaan spreken. Om ergens in het midden uit te komen, want dan dwalen we helemaal af van het concept. Vergeet niet, hè, die honderden miljoenen aan liquiditeitssteun, gewoon om de begrotingen overeind te houden, maar ook om de landen in de gelegenheid te stellen om noodpakketten te maken voor ondernemers en werknemers. Die bestaan niet alleen maar uit liquiditeitssteun, uit leningen. Overigens buitengewoon aantrekkelijke leningen. Leningen tegen hele andere percentages dan het verleden vaak gebeurde. Die bestaan ook per land, en dan moet je nog nader in te vullen, uit een pakket aan investeringen. Nog even los van de entiteit op dit moment, toegang tot investeringen vanaf de derde tranche. En dat gaat over tientallen miljoenen, potentieel. Dat is echt ook aantrekkelijk, omdat dat niet drukt op die schuld, maar onmiddellijk leidt tot investeringen. Dat is per land verschillend en daar zijn we nu over in gesprek waaraan je dat zou kunnen besteden. Maar dat is ook een ander perspectief dan alleen maar te zeggen, wij moeten hervormen, wij moeten iets doen wat we eigenlijk niet willen. En we krijgen alleen maar leningen, dat is de hulp van Nederland. Daarnaast hebben we natuurlijk nog de humanitaire hulp van meer dan 40 miljoen voor de 3 landen. En de medische hulp die vanaf het begin is opgezet. En gezien de actuele situatie, ik zal er zo nog even terugkomen, meer dan noodzakelijk blijft, helaas, vanwege de uitbraken die er links-rechts zijn. De heer Van Raak, SP. Ja, mevrouw Kuiken vroeg er ook al naar. Het is consensuswetgeving. Stel nou dat we met Aruba wel uitkomen, maar met Sint Maarten niet. En met Curaçao misschien. Wat betekent dat? Betekent dat dat Sint Maarten feitelijk onze hulp aan Aruba en Curaçao kan frustreren door gewoon niet mee te doen? Of kunnen we ook gewoon een consensusafspraken maken met Aruba of met Aruba en Curaçao of los van elkaar? Kan eigenlijk Sint Maarten de zaak frustreren voor de anderen? Staatssecretaris. Hoewel ik aanvankelijk vanwege het voorstel wat er lag en de situatie waarin de landen verkeerden ervan uitging dat de landen hiermee zouden kunnen instemmen, weten we inmiddels dat dat tot op heden niet gebeurd is. En dat je ook ziet dat in de tijd nu dingen uit elkaar gaan lopen. Hè. Sint Maarten juist toegelicht. Dus we kunnen dat knippen. We kunnen daar 3 rijkswetten van maken, consensusrijkswetten. Met dezelfde inhoud zou je kunnen zeggen, met uitzondering van de landspakketten, maar dat was nu ook al een verschil. Maar om te voorkomen dat één land de andere landen zou ophouden. Dat is natuurlijk iets wat je niet wilt. Dat is een technische exercitie, maar dat kan. Interruptie van mevrouw Diertens, D66. Ja, ik heb een vraag over die liquiditeitssteun. Ik bedoel, dat is dus nu is het allemaal heel ingewikkeld. Maar stel dat we wat verder zijn en het loopt allemaal, dan komen investeringen. En dan is het ook zo dat die regeringen daar ook zelf over kunnen beslissen. Want ik neem aan dat zij daar ook een stem in hebben. Hoe zit dat dan, zeg maar, qua governance in elkaar? Want het gaat dus echt over liquiditeitssteun, waar zij ook zeggenschap over hebben, las ik in de brief die u hebt. Van, hoe stel ik me dat voor? Staatssecretaris. Kijk, die liquiditeitssteun, dat is begrotingssteun en die wordt verstrekt. En tegelijkertijd hebben de landen de afgelopen periode, nog even los van de COVID-crisis, zelf ook al nagedacht, en zeker Curaçao, over wat je zou moeten doen om het land weer perspectief te bieden. U kunt zich nog herinneren, we hadden met Curaçao een groeiakkoord afgesproken. En eigenlijk kun je zeggen dat alle elementen die in het groeiakkoord zaten, zo'n beetje ook nu
in het pakket van Curaçao zitten. Dus de idee dat iedereen buitenspel wordt gezet omdat we dingen zouden gaan doen die tegen de zin van de landen zouden zijn, natuurlijk niet. Kijk, hervormen doet pijn, maar hervormen doe je om uiteindelijk gezond te worden. En het groeiakkoord leidde niet tot het gewenste resultaat, mag ik het zo zeggen. Dat was een onderlinge regeling, dat was 2 handtekeningen stonden er of meerdere nog, met het idee we gaan samen iets doen. Dat is niet van de grond gekomen. Nu is er COVID overeengekomen, buitengewoon ingewikkeld natuurlijk, maar de situatie is alleen maar ernstiger geworden. Nog meer noodzaak om iets te doen. En dan kom je in een situatie dat je afvraagt, wat moeten we nu doen? De crisis is zo groot, echt zo groot. Er zijn landen die over 2, 3 weken gewoon geen salaris meer kunnen betalen. Dus als je redeneert vanuit het perspectief, de heer Vraag zei het, mevrouw Kuijken zei het, vanuit de bevolking, wat staat je dan te doen op dat moment als bestuurder? Die voorstellen die in die landenpakket zitten en die hervormingsmaatregelen, dat zijn geen hervormingsmaatregelen omdat Nederland dat wil. Dat zijn allemaal objectief te toetsen maatregelen die ertoe leiden dat de economie sterker wordt, dat de bestuurskracht toeneemt, dat de belastingen worden opgehaald, et cetera, et cetera. Dus ja, ik wil zeggen linkse maatregelen of rechtse maatregelen. Het zijn gewoon heel simpel, even ontdaan van alle politieke kleuren. Een beetje de manier waarop het debat hier gevoerd wordt, dat moet je gewoon doen. Ja, en dat doet soms pijn en daarvoor moet je reorganiseren, moet je dingen doen. Dat kun je niet alleen, daar heb je geld voor nodig, daar heb je investeringen voor nodig, zit allemaal in dat pakket. En kennis en kunde, die kunnen we ook samen leveren. We zijn, als je het hebt over het Koninkrijk, kunnen we elkaar versterken op die dingen waar de afzonderlijke landen, die natuurlijk vanwege een omvang best wel kwetsbaar zijn, die capaciteiten niet hebben. Dat is in essentie waar het om gaat. Kijk, over de details en de modaliteiten die spelen, zeg ik in de richting van mevrouw Diertens. Er ligt nu een concept, dat heb ik openbaar gemaakt. Dat is nog onderwerp van gesprek met de landen. Ik ga hier niet met u, met alle respect, de gesprekken publiekelijk voeren die ik ook met de landen voer. Want die zijn ook nog wel verschillend per land natuurlijk. Maar u krijgt daar de uitkomst van te zien. En ik hoop dat dat dan een consensus is, want dat is de basis voor die juridische grondslag. Ja, is er geen consensus, dan is er ook geen consensusrijkswet. Zo simpel is het. Mevrouw Diertens. Nou ja, u begon met het gesprek over van ik wil perspectief terugbrengen. Hè? En ik wil ook graag dat mijn enige intentie is het hervormen en het ontwikkelen. En ik denk dan van ja, als we werkelijk willen hervormen en ontwikkelen, dan zullen we ook mensen die wel van goede zin zijn, want die bestaan namelijk ook op het Koninkrijk en die de goede intenties hebben, die zouden we ook mee moeten nemen in dit proces, zodat ook die kennis en kunde gedeeld wordt, opdat er uiteindelijk weer over 6 jaar een ander beeld staat dan nu. Dus ik vraag me vandaar ook af in relatie tot de vraag die ik stelde over die liquiditeitssteun en die steuning en de projecten die van start gaan, in hoeverre worden daar die mensen en de regeringen daar die wel van goede zin zijn, er goed in meegenomen om ook de procedures en het proces van een democratie daar nog eens beter te laten landen, zeg maar. Staatssecretaris. Ja, zoals ik in mijn brief uiteen heb gezet, wordt naar mijn mening de autonomie van de landen niet aangetast. Er is een tijdelijke consensusrijkswet die ondersteunt, die stuurt, die monitort op de besteding van Nederlands belastinggeld. En ja, ik zou eigenlijk ook willen dat het niet nodig was. Dat zou ik eigenlijk ook willen. Dat we het geld gewoon overmaken en dat we zeggen, misschien is het goed, we krijgen nog advies bij om het te doen. En dan denken dat het goed gaat. Nou, ik wil alles geloven, maar ik zie gewoon, ik heb er te veel van gezien, even los van de wil, zelfs als de wil er zou zijn, is het heel ingewikkeld, want daar moet heel veel gebeuren. En als je weet dat er met name rondom belastingen, dat is natuurlijk uiteindelijk heel simpel, als je een land wil laten zijn, dan zul je moeten zorgen dat er een samenleving is waarin solidariteit met hoofdletters geschreven wordt. We hebben hier vaak debatten over inkomensongelijkheid. Nou, ik weet niet of het debat daar vaak gevoerd wordt, maar het is er wel. En als je de belastingen niet ophaalt, als je niet geld genereert om publieke voorzieningen in stand te houden, dan krijg je, zeker in tijden dat het een keer tegen zit, en het is niet uit te sluiten dat het nog een keer gebeurt, krijg je grote problemen. Een interruptie van mevrouw Kuijken van de Partij van de Arbeid. Ja, kijk, het is een heel emotioneel debat hier en ook aan de andere kant. Maar ik wil toch even iets meer terug naar gewoon de feitelijke vragen die ook zijn gesteld. Dat heeft met 2 dingen te samen. Ik bedoel, Raad van State advies. Ik bedoel, de staatssecretaris heeft ervoor gekozen om de wet openbaar te maken. Dus dan kun je er ook voor kiezen om een Raad van State advies te vragen. Dus dat is de ene kant van mijn vraag. En mijn andere kant van de vraag was ook welke ruimte hebben wij zelf als parlement en hebben de Staten op het moment dat er een akkoord ligt waar ze zich niet in kunnen vinden.
Ik hoef het niet leuk te vinden als men gaat difficulteren. Maar ik bedoel, welke ruimte heb je dan feitelijk nog? En hoe ziet dat er dan praktisch uit? Wat gebeurt er dan? Ik wil daar meegenomen worden in mijn hoofd. Staatssecretaris. Nou, het is allereerst zo dat op regeringsniveau er consensus zal moeten zijn. Dat is het proces waarin we zitten. Toch even terug naar het proces. Ja, ik heb het openbaar gemaakt, dat heb ik zojuist aangegeven, omdat er een nogal eenzijdig debat ontstond op basis van stukken die naar buiten waren gebracht of, laat ik zeggen, die mensen gezien hadden, die vervolgens in het publieke debat geslingerd werden. Waardoor ik van mening was, zeg even als oud-parlementariër, dat u op achterstand werd gezet. Want de Tweede Kamer had niet de beschikking over die stukken. Ik heb daarmee zeker niet een soort droog oefenen wetgevingsproces proberen te entameren, maar wel gezegd van dit is wat er nu ligt. Is dat hetgene wat dadelijk in de richting van uw Kamer zal komen? Geen idee. Het kan ook zijn dat het iets anders is. Maar wat mij betreft zal het er niet veel van afwijken. Daarna, op het moment dat de regeringen hebben ingestemd en er consensus is, en dat kan dus in lijn met de vraag van de heer Van Raak ook per land zijn, wordt het voorgelegd aan de verschillende parlementen. Zoals u weet, in consensusrijkswetgeving kunnen die parlementen daarmee instemmen of kunnen het verwerpen. En de Tweede Kamer kan ook nog amenderen. En de Staten hebben de bevoegdheid om amendementen op te stellen. En dat is het proces waarin we dan komen. Wanneer komt dat, weet ik allemaal niet. Het hangt helemaal af van de fase waarin we nu zitten. Namelijk, we zijn nog steeds in gesprek. Ik ben nog steeds in gesprek met de landen om te komen tot consensus. Mevrouw Kuiken. Dus samengevat, de Staten kunnen zeggen akkoord of niet akkoord. Als zij dan zeggen niet akkoord, ik bedoel, gaat er dan een tweede onderhandelingsronde plaatsvinden of is het dan einde oefening? En nou ja, onze amendementen zal er dan van afhangen of u het nog kan dragen of niet, want anders verwerpt u het zelf. Moet ik het zo zien? Dat zijn ongeveer de opties die er zijn. Maar nogmaals, ik wil niet nu al vooruitlopen op als dan. Daar geldt gewoon een wetgevingstraject wat hoort bij consensusrijkswetgeving. Daar kunnen allerlei dingen gebeuren, allerlei posities worden ingenomen. Ik zie nu vooral een debat, en dat heb ik afgelopen week ook ervaren op Curaçao, wat wel heel eenzijdig gaat over de autonomie en veel minder over het perspectief. Daar heb ik behoefte aan. Als ik burger op Curaçao zou zijn, zou ik vooral willen weten waar ben ik volgend jaar aan toe en wie staat waarvoor. En zijn dat allemaal besluiten die in mijn belang zijn of niet? Maar goed, dat is aan de parlementsleden daar uiteindelijk en aan de regeringen daar. Ik spreek met de regeringen en het is aan hen om posities in te nemen en daarna ook naar de volksvertegenwoordiging terug te gaan. Dank u wel. Ik kreeg de indruk dat de staatssecretaris net ongeveer begonnen was aan het beantwoorden van de vragen toen er een aantal interrupties kwamen. Dus ik kijk even, want ik zie nog een interruptie uit leden. U kunt ook ervoor kiezen om natuurlijk even de antwoorden af te wachten en daarna te kijken of u wilt interrumperen. Maar u kunt, u gebruikt daarmee wel uw tweede interruptiegelegenheid natuurlijk. Ja? Mevrouw Diertens, D66. Nou, ik heb één verhelderende vraag wat heel vaak oploopt en waar wat onduidelijkheid over is. En wetende dat ook veel mensen meekijken, zou ik het toch wel fijn vinden om daar een antwoord op te krijgen. Wij hebben natuurlijk heel veel geld gesteund al richting de eilanden. Hè, op gebied van zorg, op gebied van voedselpakketten en al dat soort zaken. Nu wordt er gesproken over liquiditeitsmiddelen die ook zeg maar die kant op gaan. Waarvan er volgens mij een scheiding is dat een lening is. Dus dat is wat anders dan dat wij gewoon een zak geld over de balie schuiven om te kijken en te vinden dat daar voedsel en zorg voor gegeven moet worden. Maar het is ook een traject liquiditeit, dat een lening is, waarvan eigenlijk die eilanden dat commitment ook aangaan. Dus in hoeverre hebben zij daar ook nog een zeggenschap in de onderhandelingen die er dan zijn? Omdat het toch, ja, zeg maar wat technisch gezien wat ander geld is. Dus ik denk gewoon dat dat nog een goede uitleg behoeft. Staatssecretaris. Ja, daarover zijn we ook in gesprek met de landen. Maar even voor alle duidelijkheid, er is op dit moment 360 miljoen euro aan liquiditeitssteun al verstrekt. Mm-hmm. Ja? En de voorwaarden daar, waaraan voldaan moest worden, die zijn in het overgrote deel van de gevallen is daar geheel of bijna geheel aan voldaan. Dat waren natuurlijk voorwaarden waar we zeggen eerst toch een aantal dingen op orde brengen. We willen wetgeving, we willen aanpassen van salarissen, loonsommen, dat soort dingen. Er kwam er tussendoor nog even die stijging van die salaris van de ministers. Waarover gecommuniceerd werd dat dat van Nederland zou moeten. Nou, ik wil het hier ook nog een keer zeggen, ik heb vorige week ook gezegd, totale onzin. Dat is helemaal niet aan de orde, dus wie dat bedacht en verzonnen heeft, is misschien goed dat hij dat ook even corrigeert, publiekelijk. Maar dat verhaal klopt natuurlijk niet.
Daarna komt de fase van de consensusrijkswet met alle bijbehorende voorwaarden, landenpakketten en invulling daarvan. En zoals ik in de richting van mevrouw Diertes net zei, natuurlijk wordt daar gekeken wat nodig is en wat de landen zelf eerder ook al in hun respectievelijke plannen hadden staan, met name Curaçao en Aruba, over welke richting ze op wilden. Want vergeet niet, als ik kijk naar Aruba, heeft het kabinet Wever-Kroes al een aantal maatregelen genomen, ook in het verleden. Ik heb eerder in het debat ook gezegd, zij waren de eerste die een aantal stappen gezet hebben, even los van wat we nu aan het doen zijn, om dat pad op te gaan. Curaçao had het in het groeiakkoord afgesproken, maar is nauwelijks gerealiseerd. Dat gaan we nu alsnog daarin inbrengen, want dat moet wel gebeuren. En bij Sint Maarten ligt het iets anders, omdat het met name initieel in het teken stond van de wederopbouw, maar ook dat we naderhand hebben gezegd, rondom de rechtshandhaving, ook naar aanleiding van JVO, van het debat in de Kamer, moeten er meer middelen op de begroting worden uitgetrokken in het kader van goed bestuur om ook die taak, die autonome taak te kunnen dragen. Dus dat is per land een beetje verschillend. En die gesprekken voeren we nu nog, dat zal in detail worden uitgewerkt en dat wordt uiteindelijk aan u voorgelegd. Dank u wel. Vervolgt u de beantwoording. Op het gevaar af dat ik dezelfde chaos als mevrouw Kuijken krijg, want volgens mij heb ik al de helft van de vragen die gesteld zijn beantwoord, maar dat gaan we eens kijken of we dat kunnen oplossen. Het is een beetje jammer dat mijn zelfspot altijd misbruikt wordt door anderen, maar dat tezijde. Ga verder. Nou, dat is het kenmerk van zelfspot. Hartelijk dank voor dit persoonlijk feit. Zelfspot is eigenlijk dat anderen erom kunnen lachen. Dat is eigenlijk wel mooi. Maar goed. Vaak als een bureau heel vol ligt, dan wordt gezegd, ik hoop dat uw hoofd niet net zo'n wanorde is. Maar als het bureau leeg is, dan valt er ook weer iets te zeggen. Zeker. Staatssecretaris. Dus het gaat heel nadrukkelijk om een combinatie van investeringen, leningen en capaciteitsondersteuning. Dat is het in essentie. Ik ga even een aantal dingen overslaan volgens mij, omdat ik die zojuist al besproken heb. Ja, misschien nog even ten aanzien van de actuele situatie qua gezondheid. Dat baart mij wel zorgen, moet ik eerlijk zeggen. We zijn natuurlijk ontzettend snel geweest om hulp te bieden. En ook goede samenwerking, moet ik zeggen, met de eilanden, zowel de BES-eilanden als de landen. Ook vanuit de geografische verdeling is daar natuurlijk onderling ook van groot belang dat er goed wordt samengewerkt. En met name op Aruba en Sint Maarten zie je toch dat het aantal gevallen, ondanks zeg ik ook, dat zeker op Aruba een aantal maatregelen heel snel genomen zijn, dat het toch niet effectief of voldoende was. Ook door natuurlijk hoe mensen zich gedragen en of ze zich wel of niet aan de regels houden. Dat is de keursoverheid natuurlijk voorschrijven, maar als dat niet wordt nageleefd, is dat een groot risico. En vanwege de beperkte capaciteit. Ja, je zit op een eiland, dus op het moment dat het echt overloopt, dan hebben we een probleem. Dus dat wordt nauwgezet, ook samen met VWS en de landen wordt dat gemonitord. Maar de actuele cijfers zijn wel dat er best wel veel besmettingen zijn bijgekomen. En daar komt nog bij dat ook op Sint-Eustatius inmiddels dat we in een behoorlijke steile curve zitten. Dus daar worden ook nu weer nieuwe maatregelen genomen om dat allemaal tegen te gaan. Dat speelt natuurlijk nog steeds op de achtergrond. Want eigenlijk iedereen heeft de neiging om te zeggen, laten we langzaam de economie weer stapje voor stapje op gang komen. En je ziet hoe kwetsbaar het is. Dus de idee dat mensen denken, over een paar maanden is dit over en dan kunnen we weer business as usual. Die gedachte denk ik dat niet realistisch is. Tenzij er natuurlijk een wereldwijd vaccin komt, wat ook op grote schaal beschikbaar is. Maar anders zullen we te maken krijgen met deze situatie. En dat zal de landen dus gedurende langere tijd blijven treffen. En dat is ook exact de reden dat we praten nu over een aantal honderden miljoenen. Maar het is helemaal niet denkbeeldig dat je in een situatie komt dat het gaat over miljarden als dat lang gaat duren. En ook dan zullen wij dat doen. Maar juist dan wordt de noodzaak om te hervormen nog groter. Want de risico's worden navenant als je niet de goede maatregelen neemt. Wel leningen verstrekt, ook al zijn leningen tegen gunstige condities. En uiteindelijk die leningen niet terugbetaald kunnen worden. Omdat, dat zei mevrouw Kuijken geloof ik, de schuldquote zo groot wordt, zo hoog wordt, dat die nu al onverantwoord is. En dat betekent dat die autonomie, waar de heer Bosman ook begon, ik kan wel zeggen over autonomie, maar je zit nu in een situatie dat je feitelijk al niet meer zelf kunt beschikken over dingen. En dat is heel trieste constatering, maar dat betekent juist dat we nu elkaar moeten helpen. En dat we die hulp ook moeten accepteren van elkaar. Nou, dat nog even ten aanzien van de gezondheidssituatie. Dan stel ik voor dat ik nu de vragen ga beantwoorden die gesteld zijn. Mevrouw Kuijken, ik wil eerst eens over de landen, een aantal vragen over de landen, dan een aantal vragen over de entiteit en dan overige vragen. Even voor de ordening. Mevrouw Kuijken vroeg hoe realistisch het is realistisch als de landen zelf gaan lenen op de buitenlandse kapitaalmarkt en is er een bezwaar tegen om dat te doen? En
Nou, leningen die kunnen volgens de Rijkswet Financieel Toezicht voor Curaçao en Sint Maarten alleen aangetrokken worden ter dekking van de kapitaaldienst en niet voor de gewone dienst. En de uitzondering hierop is alleen mogelijk op grond van artikel 25 van de Rijkswet Financieel Toezicht na een expliciet besluit van de Rijksministerraad. Een buitenlandse geldlening die eventueel aangaan zou worden, die moet worden voorgelegd aan de Rijksministerraad. Ja, en meestal dit soort leningen die gaan gewoon echt gepaard met fors hogere rentepercentages. En gezien de oplopende schuldquote en de precaire liquiditeitspositie van de landen zullen die condities alleen maar ongunstiger worden. Aruba kan op dit moment nog lenen op de internationale kapitaalmarkt. Rentepercentage van 6% en hoger. Als je dat afzet tegen de 0% die wij nu als Nederland kunnen lenen. Overigens heeft dat ook wel gevolgen nog voor de kredietwaardigheid. Want op het moment dat je nu de kapitaalmarkt opgaat en je positie is al kritisch, dan zullen ook andere partijen die al leningen eerder verstrekt hebben, natuurlijk posities gaan innemen. Dus het heeft natuurlijk ook meteen gevolgen, hoge rentepercentages voor je besteding op de gewone begroting. Als die een heel hoog bedrag innemen, wat bijvoorbeeld op Aruba het geval is op dit moment, ja, dan blijft er minder over om ook investeringen te doen die ook noodzakelijk zijn. De vraag van de heer Van Dam had ik al beantwoord. Interruptie van de heer Van Dam. Ja, voorzitter, van de week heeft de gouverneur op Sint Maarten ter ere van de opening van het parlementair jaar een toespraak gehouden. En die heeft daar aan de orde gesteld dat, en dan quote ik hem even, and given the urgency, government intends to move forward and issue bonds to raise the funds necessary to meet its obligations. Dus to issue bonds, dan zou dat dus moeten gaan om obligaties die binnenlands, binnen Sint Maarten, uitgebracht worden. En anders zouden ze bij de Rijksministerraad voorbij moeten komen. Moet ik het zo zien? Staatssecretaris. Dat is precies het punt. Kijk, de liquiditeitspositie van de landen is kritiek. Die van Sint Maarten is relatief gezien nog de beste van de drie op dit moment. Maar er zijn heel weinig mogelijkheden buiten het ingaan op dit aanbod, want dat is het nog steeds vanuit de Rijksministerraad, vanuit Nederland, voor de landen, ook voor Sint Maarten. Ik zal niet zeggen dat er geen andere opties zijn, maar de vraag is of dat opties zijn die op lange termijn wenselijk zijn. Want ook partijen die nu leningen zouden gaan verstrekken aan het land Sint Maarten, maken natuurlijk een risico-inschatting wat dat gaat betekenen. Heer Van Dam. Nou ja, meer een gedachte die dan door mijn hoofd gaat. Dan hoop ik dat de regering het geld van de verstandige partijen betrekt, ook als het binnenlands is. Maar ik zal niet vragen aan de staatssecretaris om daarop te reageren. Staatssecretaris kan zijn betoog vervolgen. Nee, maar u doelt met name op goed bestuur. Dat hoort er ook bij. Dus laat ik zeggen, dat moeten leningen zijn, zou ik zeggen, waar verder geen andere verplichtingen dan terugbetaling aan verbonden zijn. Ja. De heer Van Dam had nog de vraag gesteld over de bevindingen van het CFT ten aanzien van de positie van Sint Maarten. Nou, in de tweede uitvoeringsrapportage die Sint Maarten aan het CFT heeft gestuurd, blijkt dat er geen voortgang is gemaakt met het verbeteren van het financieel beheer en het inhalen van de achterstand bij het opstellen, aanbieden, goedkeuren en vaststellen van jaarrekeningen. De jaarrekeningen van 2017 en 2018 zijn nog steeds niet geleverd. En het CFT vraagt daar aandacht voor. En het CFT maakt zich ook zorgen over het financieel beheer wat ernstig tekortschiet en nog niet tot verbetering heeft geleid. Dat is nog de achtergrond waartegen deze problematiek zich afspeelt. Mevrouw Kuijken had vragen gesteld van ja, wat is het plan B van Sint Maarten? Nou, dat zou u eigenlijk aan Sint Maarten moeten vragen. En de heer Van Dam. Sorry, even specificering. Staat u mij toe, voorzitter? Even een punt van orde. Mijn vraag was niet wat zij zeggen dat ze een plan B hebben. Mijn vraag is, weet u wat dat plan B is? Want ik kan het u ook niet vertellen. Maar dat is dus mijn vraag. Staatssecretaris. Nee, ik ken niet de inhoud van plan B. Dus ik ken wel de financiële positie van Sint Maarten en ik ken ook het aanbod wat wij gedaan hebben. En ik ken ook de eerdere instemming van Sint Maarten met de voorwaarden uit de tweede tranche. Dus de politieke instemming waarvan tot op heden nog niet geleid heeft tot het voldoen aan die voorwaarden. Dus dat traject, daar zitten we gewoon nog in. En ik ken dus geen plan B. De vraag over de salarisverhoging van de ministers, daar heb ik al op geantwoord. Ja, de heer Verraak had een
ja, voor iemand die zo lang met koninkrijksrelaties bezig is geweest, een beetje droevig betoog. Ik bedoel het niet over het betoog zelf, maar over de aard van het betoog. Het was niet een betoog waar je heel blij van wordt. En hij vroeg eigenlijk van, hoe kunnen we wel aan het koninkrijksgevoel werken, aan dat positieve gevoel, hè, wat we elkaar allemaal te bieden hebben. Overigens een gevoel, laat ik dat ook maar even hier zeggen, wat ik wel degelijk ervaren heb toen ik op Curaçao was. Ik heb met heel veel mensen gesproken en ik heb zoveel mensen gehoord die tegen mij zeggen, dit moet gebeuren. Wat hier nu op stapel staat, dat moet gebeuren. En wij voelen ons verbonden met het Koninkrijk. We hebben familierelaties, ook van mensen die in Nederland wonen, die afkomstig zijn uit Curaçao. En ik noemde Curaçao omdat ik daar geweest ben. Ik kon niet naar Aruba vanwege het feit dat de omstandigheden met COVID dat niet toelieten. Maar anders was ik ook naar Aruba gegaan. En daaruit leid ik in ieder geval af dat op het niveau van de bevolking, als ik het zo mag zeggen, van de mensen die dezelfde taal spreken, dat er echt nog wel een koninkrijksgevoel is. Maar dat heel veel mensen zich zorgen maken over hoe het nu verder moet. En degenen die het eerst verantwoordelijk zijn, in alle 4 landen, zijn de regeringen natuurlijk. En het zijn de parlementen die daarop moeten toezien en richting moeten geven als de regeringen misschien verzaken om de goede dingen te doen. En ja, daar kan ik niet in treden. Ik kan er wel een oproep over doen. En ik denk dat de inbreng in dit debat ook wel duidelijk maakt hoe ik daarin zit. Maar het is natuurlijk aan de autonome landen zelf om daar keuzes in te maken. En het voorstel wat voorlag op 10 juli in de Rijksministerraad was een aanbod voor hulp. En ik zou het mooi vinden als we dat traject ook samen in kunnen gaan. Want het is niet iets wat je in een jaar even oplost in een quick fix. Dit moet gedurende langere jaren. En dat je dan op het einde zou kunnen zeggen, als de heer Verhaak over 7 jaar hier nog in de Kamer zou zitten, dat je zegt, nou ja, halverwege was ik niet zo optimistisch, maar het is wel gelukt. En ik denk, ik ben dus in die zin optimistisch, dat de kans dat het kan lukken, acht ik heel groot, als je de goede dingen doet. En daar zit nu precies de crux. Zijn we in staat om met z'n allen de goede dingen te doen? En we staan nu wel op een kruispunt, naar mijn idee, als ik de afgelopen 10 jaar eens even terugkijk wat er gebeurd is. En de situatie waarin we nu met z'n allen zitten, om nu de goede dingen ook te gaan doen. Mevrouw Kuijken vroeg hoe lang het Nederlandse kabinet de landen gaat helpen met voedselhulp. Zolang als nodig, zeg ik. En dat kan heel lang zijn en ik hoop het niet. Want ik zou het liefst zien dat de hervormingen op korte termijn, samen met de investeringen die we ook als Nederland bereid zijn om te doen, hè, dus dat is Nederlands geld geen lening zijn, dat ertoe leidt dat er ook weer het vertrouwen en het perspectief komt dat we met oprechte intenties elkaar proberen bij te staan. We praten nu over tot het einde van het jaar een bedrag van ruim 40 miljoen. Dat zullen we ook nodig hebben. Ik was bij het Rode Kruis en die hebben nu de eerste tranche een beetje gehad. De tweede hebben we wel toegezegd financieel en die zijn nu het evalueren. En ik moet zeggen, ik was onder de indruk van hoe heel veel bestaande organisaties en heel veel vrijwilligers dit doen. Dit gaat allemaal via NGO's. En ze doen ongelooflijk goed werk. Maar eigenlijk is het natuurlijk iets waar je zo snel mogelijk vanaf wil. Je wilt gewoon, mensen moeten weer banen kunnen krijgen. En ik was bij de heer en mevrouw Oesloe, wel bekend. Ik zal geen reclame maken, want dat mag niet, maar iedereen kent ze wel. Die tegen de klippen op investeren en die daar allemaal lokale mensen aan het werk hebben. Die daar echt ook voor kiezen, die de verbinding zoeken met de wijk waarin ze zitten. En dat is echt een schoolvoorbeeld van wat er kan. En ik weet dat er meer ondernemers zijn die dat zouden willen. En daar moeten we op inzetten. We zijn natuurlijk een beetje afhankelijk van de reismogelijkheden, dat snap ik. Maar duurzaam toerisme met respect voor de natuur en omgeving, dat is volgens mij gewoon de toekomst. De eerlijkheid gebied te zeggen dat de verwachting is van het Rode Kruis, dat voor ons coördineert met allemaal lokale NGO's, dat de vraag naar humanitaire ondersteuning zal gaan toenemen. En dat heeft simpelweg te maken met het feit dat er in het begin nog mensen zijn die geen banen hebben en ja, trotse Curaçaonaren zijn, maar dat geldt ook voor Arubanen en Sint Maartenaren die denken ik rooi het zelf wel, maar uiteindelijk dat niet meer kunnen en toch een beroep moeten doen op voedselbank. Dus de verwachting is dat dat niet minder zal worden, voorlopig. Mevrouw Diertens vroeg wat ik doe om het EU-noodfonds te realiseren. Ja, het Europese Parlement heeft inderdaad in april een oproep gedaan om dat noodfonds in het leven geroepen voor de LGO's. Tot op heden heeft de Europese Commissie daar geen gevolg aan gegeven, inderdaad. Los van het noodfonds, waarvoor gevraagd was, heeft de Commissie wel besloten tot enkele initiatieven om de landen en de LGO's, dus de gebieden over zee, waaronder ook onze landen, koninkrijkslanden en eilanden, financieel te ondersteunen in de strijd tegen COVID. Dus die financiële steun is er wel gekomen. En daar wordt op dit moment al gebruik van gemaakt door Bonaire en de RVO spreekt hier ook over met Curaçao. Mevrouw Diertens.
Ja, ik had begrepen dat dat ook door Nederland moet worden aangevraagd. Klopt dat? Want dat is dan misschien mijn verwarring een beetje. Als u mij precies vraagt hoe die procedure in elkaar zit, dat kan ik u niet zeggen. Maar RVO is erbij betrokken, dus dat is een Nederlandse organisatie van EZK. Dus die zijn betrokken bij de begeleiding van het doen van de aanvragen. Dus dat, maar kijk even, zeg ik dat juist? Ja, ik zeg dat juist. Ja. Ja, nou, ik krijg dus door van onze D66 Europarlementariërs dat daar nog geen gebruik van wordt gemaakt. Dus daar zou ik dan toch graag nog wat aandacht voor willen hebben als het kan. Staatssecretaris. Ik wil dat punt nog wel eens even nalopen. Het is natuurlijk het initiatief komt van de landen en de eilanden zelf. Ik noemde net Curaçao en Bonaire als voorbeeld. Dat zijn ze inderdaad niet alle 6. Dus misschien goed om dat nog even na te lopen. Misschien goed als u zich nog even verstaat met het ministerie ter zake. Sorry. Ik adviseer mevrouw Dierens zich nog even met de mensen van BZK te verstaan. Ja. Gaat u verder? Dan kom ik bij de entiteit. We hebben nog een interruptie van mevrouw Kuiken van de Partij van de Arbeid. Wat ik nog even wilde weten, voorzitter. Als er nou een overeenkomst wordt getekend met de regeringen en daarna gaat het in het proces richting Raad van State. En is het dan na omkomst van Raad van State, is er dan nog ruimte voor onderhandeling als het Raad van State advies daar aanleiding toe geeft? Staatssecretaris. Dat zou kunnen, ja. Net zoals bij een normale Nederlandse wetgeving is het zo dat op het moment dat er een advies van de Raad van State komt, kan in verschillende gradaties, dat leidt tot aanpassing van het voorstel. Mevrouw Kuiken. Oké, dus als ik hem iets wat vrijelijker vormgeef, als ik u nu vraag, dus u zegt mij toe, op het moment dat de Raad van State advies daar aanleiding toe geeft, dat u in ieder geval alle ruimte geeft om waar nodig met elkaar het gesprek weer aan te gaan voor een eventuele heronderhandeling. Mag mevrouw Kuiken u zo samenvatten? Ja, mevrouw Kuiken is buitengewoon geroutineerd. Kijk, ze vraagt een politieke toezegging, terwijl dit gaat over een wetgevingstraject waarin de Raad van State gewoon een inhoudelijk oordeel gaat geven. En dat is een beetje in de categorie als dan. Dat hangt helemaal af van het oordeel wat er ligt, maar het kan wel. Maar ik ga niet nu al toezeggen dat we dat gaan doen. Dat hangt helemaal af van het... Ja. Volgens mij... Kort dan graag, ja. Ik zeg niet dat u ruimte gaat geven, maar dat betekent in ieder geval, mocht Raad van State advies daar aanleiding toe geven en de Rijksministerraad is van mening dat dat de noodzaak of de gelegenheid biedt om opnieuw met elkaar het gesprek aan te gaan, dat u daar ook de bereidheid toe toont. Kan ik hem zo samenvatten? Ja, want ik maak ook onderdeel uit van de Rijksministerraad. Dus als de Rijksministerraad vindt dat dat noodzakelijk is, dan gebeurt dat, ja. Mevrouw Eusetok, haar hand ging ook de lucht in bij dit punt. Mevrouw Eusetok. Ja, nu wordt het toch een beetje technisch. Maar wel heel erg belangrijk. Maar de landen moeten eerst tekenen. Dus daarna komt pas adviesraad van State. En stel dat na ondertekening toch het advies van Raad van State aanleiding geeft om het een en ander te veranderen, zit die ruimte dan nog wel, aangezien het document al ondertekend is. Ja, misschien is het goed, er is op zich gewoon een wetstraject, hè, waarin de ministerraad, dan wel de Rijksministerraad, een wet, dan wel een Rijkswet passeert, die naar de Raad van State gaat en na omkomst door de Rijksministerraad, dan wel de ministerraad wordt aanhangig wordt gemaakt, laat ik het zo zeggen. Volgens mij is dat zoals het gaat. Ja, ik zie de staatssecretaris knikken. Dus ik weet even niet of de Kamerleden op hoe die procedure in elkaar zit nog verder wil praten. Maar... Nee, volgens mij is het helder. Ja, dan wil ik de staatssecretaris toch vragen om, tenzij u hier nog verder vragen over heeft. Mevrouw Dierens ook. Ik ben ook door uw aantal interrupties heen, dus ik wil toch allemaal vragen, ook met het oog op de tijd, om het wel kort te houden. Dus ik stel u nog een laatste gelegenheid. Nee? Oké, staatssecretaris, gaat u verder. Dank u wel. Mevrouw Dierens die vroeg zich af of de consensus, die er nu nog niet is, hè, maar we hebben het over consensusreis, maar er is nog geen consensus, of dat ook een consensus is conform artikel 38 van het statuut. En of ook daarmee in lijn gehandeld wordt in deze procedure. Waar het hier op ziet, en ik snap dat, is dat het tijdstraject waar we hiermee zitten, en ik spreek ook, ik geloof dat iemand zei dat van er is geen tijd te verliezen. Nee, dat klopt. Volgens mij zei u dat, of mevrouw Eusetok. Maar dat betekent niet dat dan het geld onvoorwaardelijk wordt overgemaakt en dat we die tijd wel gebruiken om het geld over te maken, maar niet om de voorwaarden in te vullen.
Dat moet samen. En vandaar ook dat er een tijdsdruk zit op dat proces van de juridische grondslag voor een entiteit. En een entiteit waarin beschreven wordt welke taken van toezicht, et cetera, daar zijn. Omdat je kunt dat niet uit elkaar halen. Zou je dat wel doen, dan geef je gewoon een onvoorwaardelijke lening. En ik weet één ding zeker, dat als er onvoorwaardelijke lening komen, dan is ook de politieke druk om te gaan veranderen, om die goede dingen te doen, is helemaal weg. Dus je moet het ineens zien. Dus wat je hier ziet, het is nog steeds consensusrijkswetgeving. Ik zit in een ander traject dan bijvoorbeeld als het gaat om de aanloop naar 10-10-10. Want daar is geloof ik 4 jaar over gesproken. En daar was ook zeg maar alle tijd voor totdat er echt consensus was. En toen, daar zat ook tijdsdruk op, weet ik nog, vanwege die datum. Maar dat is een heel ander traject dan waar we nu in zitten. Er is echt wat aan de hand en moet snel geschakeld worden. En die consensus is inderdaad nog niet gevonden. Dus er is nog geen consensusrijkswet. En ja, zolang er geen consensusrijkswet is, wordt er ook niet overgegaan tot het beschikbaar stellen van de liquiditeiten. Dat is ook de afspraak die vanaf het begin gemaakt is in de Rijksministerraad. En van aanvullende, we hebben al eerder liquiditeiten beschikbaar gesteld. En daarna gaan we het hele traject doorlopen wat ik met mevrouw Kuiken besprak. Dus daar komt nog een heel wetgevingstraject achteraan. En dat zal op zichzelf, en dat is wel de keuze, dat is inherent in de keuze die we gemaakt hebben, op zichzelf is dat nooit een heel snel traject. Want je hebt parlementen die daarover willen spreken. Je hebt de Raad van State die haar werk moet kunnen doen. Wij zitten nu nog in de fase dat we überhaupt nog moeten komen tot een consensus. Maar dat betekent wel dat er geen tijd te verliezen is, zou ik bijna willen zeggen. Mevrouw Diertens. Ik begrijp dat er geen tijd te verliezen is. En dat heb ik ook in mijn tekst heb ik dat natuurlijk ook uitgedragen. Zo van, nou, ik wil gewoon dat het heel graag zo snel mogelijk allemaal beschikbaar komt. Maar waar de angst zit, en dat zit dan misschien een beetje in de geest van zeg maar artikel 38, is dat die consensus wel goed op gang komt. En dat het dus niet alleen letterlijk zo is, maar dat het wel ook in de geest van dat artikel 38 gekomen kan worden tot die consensus. Dat iedereen daar dan ook op dit moment gewoon eindelijk dan eens een keer een handtekening onder kan zeggen. En kan zeggen van, nou, het is in de geest van en er komt nog een heel proces. En u heeft nog de mogelijkheid om hierover nog allerlei mitsen en maren in te vullen. En dat is denk ik belangrijk, omdat ik merk gewoon dat het aan alle kanten gewoon blokkeert. En dat juist die snelheid tegengaat. Wat ik juist wel zou graag willen hebben, dat er hulp verleend kan worden. Staatssecretaris. Zeker, dat wil ik ook. En die acute hulp die blijven we ook verlenen, zowel medisch als humanitair. Dus dat is een heel apart traject. Dat vind ik ook niet onderhandelbaar, om het zo maar te zeggen. Dat doen we gewoon. Dat loopt overigens ook behoorlijk op in de loop der tijd, maar dat doen we. Maar toch even, sinds 10 juli, heel concreet, zijn we in gesprek met Aruba. Wekelijks over en weer voorstellen, tijdens de vakantie gewoon doorgesproken. Dus het is niet zo dat we niet in gesprek zijn of dat er niet... alleen, ja, de tijd dringt. Dus we zijn nu al 2 maanden verder. En ik maak me wel zorgen, even vanuit het perspectief van de situatie in de landen, dat je niet eindeloos hierover kunt spreken. Want autonomie of niet, de maatregelen die je zult moeten nemen om te hervormen, zijn dezelfde. En dus is het niet zonder verantwoordelijkheid dat je nu blijft steken in een discussie over autonomie en niet spreekt over wat er daadwerkelijk moet gebeuren. We hebben die mensen die ik bezocht heb, hebben daar helemaal niks aan. Die willen gewoon perspectief. Dus er moet als ze, heel snel, de brandweer, als heel snel moet er nu gehandeld worden. En ik hoop dat we gewoon in de komende weken tot die consensus op regeringsniveau kunnen komen. Dat is de eerste stap. Waarna het wordt voorgelegd aan het parlement. Via de Raad van State. Terug naar Rijksministerraad. Naar het parlement. Ja, mevrouw Eusitok die vroeg op welke punten ik de landen al tegemoet ben gekomen. Ja, het is maar net hoe je dat ervaart, zeg maar. Het kan bedoeld zijn als tegemoetkomen als het niet zo ervaren wordt. Ik ga hier niet in detail in op alle punten. Er is natuurlijk wel over een heel aantal zaken al gesproken. Wat ik al zei, de hoofdlijn van het voorstel, het aanbod van 10 juli, dat moet blijven staan. Er gaat om heel veel geld. Er moet toezicht op gehouden worden. En het moet passen in het perspectief wat je de landen wilt bieden om die autonomie te kunnen dragen. En ik hoop dat ik al zei, het is niet de beton gegoten, heb ik gezegd. Maar dat is nog wat anders dan dat er een totaal ander voorstel op tafel kan komen te liggen.
En dat heeft al geleid in de gesprekken met landen tot aanpassingen. Maar een finaal akkoord heb ik nog van geen van de regeringen van de 3 landen. Het punt van de Raad van State hebben we besproken. De wetsprocedure ook besproken. Niet alle landen instemmen ook besproken. Ja, de vraag van mevrouw Kuijken. Het verschil tussen Rijkswet en een landsverordening. Er is een juridische grondslag en je moet zaken regelen. En waarom willen sommige landen dan toch een landsverordening en geen Rijkswet? Er is wel degelijk een verschil tussen een landsverordening en een Rijkswet. Want bij een landsverordening kunnen de parlementen, de landen zelf, de landsregeringen of de staten, die landsverordeningen amenderen. Waardoor zeg maar, de garantie die erop zit, namelijk dat er hervormd wordt, waardoor er uiteindelijk ook weer een overschot op de begroting komt, uiteindelijk waarmee leningen kunnen worden afbetaald, waarbij geïnvesteerd kan worden in landen, ook gerealiseerd gaat worden. We hebben in dat verband een minder goede ervaring met Aruba, waarbij de staten van Aruba de landsverordening financieel toezicht geamendeerd hebben. Dat is uiteindelijk niet gematerialiseerd, maar het maakt wel duidelijk dat dat buiten de Rijksministerraad om kan gebeuren. En dan hebben we toch een probleem. En daarom kiezen wij voor een consensusrijkswet. De mevrouw Diertens en mevrouw Eustek ook, en dan ga ik toch maar één dingetje noemen waar ik wel een misverstand uit de wereld wil hebben. Dat gaat over de bemensing van de entiteit. Het is wel zo dat de minister van Binnenlandse Zaken benoemt, omdat het een Nederlandse ZBO is. Maar natuurlijk houden we wel rekening met affiniteit, kenniskunde, et cetera, et cetera. Dat is wat anders dan dat op voordracht of namens de landen mensen daar zitting kunnen hebben. Dat is net wat anders. Maar je wilt natuurlijk wel dat daar mensen aan boord komen die in zekere zin, zou je kunnen zeggen, representatief zijn om dat werk ook te kunnen doen. Mevrouw Eustok, GroenLinks. Dank u wel, voorzitter. Dat snap ik inderdaad, dat de benoeming vanuit Nederland is. Maar waar het om een beetje gevoel bij te krijgen, het zou goed zijn als dat mensen zijn die ook benaderbaar zijn. Het gevoel waarvan de landen ook het gevoel hebben dat ze, als er zaken zijn, dat ze er ook wat makkelijker toegang is om hun problemen ook te bespreken. Uiteraard is het dan de ZBO natuurlijk om daar toezicht op te houden. Nou, daar ging het mij om eigenlijk. Kijk, in de praktijk, als het goed functioneert, als het gaat zoals ik denk dat zou moeten gaan, namelijk in goede dialoog met de landen, dan maakt het niet uit wie daarin zit en dan worden die gesprekken gevoerd met regeringen, met mensen, met ambtenaren natuurlijk van de landen die ook betrokken zullen zijn bij de uitvoering van projecten. Dus er zal een heel intensief verkeer zijn. Maar er is wel een wezenlijk verschil tussen het namens de landen zitting hebben in zo'n entiteit en het door de Nederlandse minister van Binnenlandse Zaken benoemen van die mensen. Nou, laat ik dit ervan zeggen, er is ook mij veel aan gelegen dat er herkenbaarheid is en kwaliteit om deze, nou het is geen kleine klus, om die samen met de landen te doen. Want ik hecht er wel aan, er zijn natuurlijk juridisch verantwoordelijkheden beschreven, maar uiteindelijk wil je samen met de landen doen. En wat sterk mijn gedachte dat dat kan, omdat de onderdelen die, en ik zeg het misschien tot vervelens toe in herhaling, maar dat wat wij hadden afgesproken met Curaçao, ik denk van 95%, ook het landspakket is wat zeg maar voor Curaçao nu voor ligt. Dat zijn allemaal zaken waar Curaçao al eerder van gezegd heeft, wij vinden het ook belangrijk dat dit gebeurt. Dus daar zit niet zozeer het meningsverschil. Het zit hem veel meer op het abstracte niveau van het statuut, de verantwoordelijkheden tussen de landen, de autonomie, de mate van proportionaliteit, als je het hebt over financieel toezicht. Nou, ook daarover ben ik met de landen in gesprek. Ook daarover zijn al wat tekstaanpassingen geweest. Dus daar wordt echt wel inhoudelijk over gesproken. Mevrouw Diertens, we moeten echt naar de tijd kijken, omdat we ook nog een tweede termijn en beantwoording daarin hebben. Dus ik wil eigenlijk... Dat begrijp ik. Alleen de vraag over governance, zo van is er ook een toezichthouding en een operatie, wordt daar ook aan. En die vraag is niet beantwoord in dit blokje. Oké, ik wist ook niet of het blokje al was afgerond, maar bij deze de herinnering aan de staatssecretaris. Maar laten we voorstellen als mensen het idee hebben dat hun vraag niet beantwoord is, dan bekijken we dat aan het eind van de hele beantwoording. Staatssecretaris, gaat u verder. Ja, toeval of niet, maar ik was nog niet klaar met dit blokje en dit was de laatste vraag van het blokje. Het verschil tussen toezicht en uitvoering en hoe wordt dat geregeld? Nou, die gaat al behoorlijk specifiek in op het wetsvoorstel.
Ik stel voor om... Dit is wel een punt wat terecht vraagt, laat ik dat vooropstellen. Dus dat betekent ook dat je dat goed moet regelen. Maar dat gaan we ook regelen. Maar ik stel voor, voorzitter, dat we dit echt in de wetsbehandeling gaan bespreken. Want anders zitten we hier dadelijk echt op detailniveau te doen. En het is wel een belangrijk punt, maar daar zijn ook al zinsneden over opgenomen in de voorstellen die er liggen. Dus dat zal mevrouw Diertens dan ook gaan zien, als er consensus komt. Dan 2 echt overige vragen van de heer Van Dam. Die refereert aan een motie van Dam-Bosman. Maar ik refereer dan ook nog aan 2 andere moties van de heer Van Dam over gevangenissen en Sint Maarten. Conform het verzoek van het lid van Torenburg zal ik u voor Prinsjesdag, volgende week dinsdag dus, berichten over de stand van zaken. En ik kan met de heer Van Dam niet genoeg benadrukken dat, en dat hebben we ook altijd gedaan, afgelopen jaren, ook samen met collega Dekker, dat dit van groot belang is. Niet alleen om te voldoen aan internationaal rechtelijke verdragen, maar ook vanuit het oogpunt van humaniteit moet daar echt wat gaan gebeuren. Dus dat is ook een van de redenen waarom in de landspakketten dit in is opgenomen. Maar we moeten ook niet alles afhankelijk maken van de landspakketten. Maar we moeten het zo zien dat het, doordat het in het landspakket zit, een prioritair punt is wat ons betreft. Interruptie van de heer Van Dam, CDA. Nou, als u dit een interruptie wil noemen, dan moet u dat doen. Maar ik van Torenburg hoor, ik snap niet helemaal waar die... is er een motie van? Ik wist niet wat u ging zeggen, meneer Van Dam, maar u vraagt wat bedoelt u met het noemen van mevrouw Van Torenburg? Ja, exact. Het is alleen puur dat ter verduidelijking. Er schijnt een verzoek te zijn van mevrouw Van Torenburg, die waarschijnlijk meerdere verzoeken gebundeld heeft om op het gebied van rechtshandhaving een aantal, misschien mede namens u, weet ik niet, antwoorden te krijgen op moties die zijn ingediend. Ja, u kijkt mij vragen aan. Ik kan u verder niet meer zeggen dan dit, maar dit is wat ik aangeleverd krijg. Mijn suggestie even zijn dat u zich verstaat met mevrouw Van Torenburg en dat we het Torenburgse ministerie op die manier... Alles wat helpt om in deze zaak vooruitgang te boeken, neem ik in dankbaarheid aan. Inclusief mevrouw Van Torenburg. Uitstekend. Staatssecretaris, gaat u verder. Ja. Het mooie is dat deze hulp inderdaad... De heer Van Dam is geholpen zonder dat hij het zelf door had. En ja, dat is wel heel mooi. De laatste vraag van de heer Van Dam was hoe de verkiezingen op Sint-Eustatius verlopen. De voorbereidingen daarvan. En of de datum die daarvoor gepland is ook gehaald wordt. Ik moet zeggen, ik word wekelijks op de hoogte gehouden van de voortgang van de voorbereiding voor de verkiezingen. En ook of voldaan is aan de voorwaarden die we eerder gesteld hadden. Hè, zeg maar, is de administratie op orde. En nou, we hebben dus een heel schema gemaakt met waaraan voldaan moet zijn. U wordt sowieso deze maand nog geïnformeerd, conform afspraak, door middel van een voortgangsrapportage, dat u de laatste update voor de verkiezing krijgt. Ik hoop echt dat de COVID-situatie geen roet in het eten gaat gooien. Dat is natuurlijk nog erg vroeg, maar daar heeft de minister van Binnenlandse Zaken ook eerder al een brief over geschreven hoe daarmee om te gaan. Maar daar wordt nu alles op alles gezet om die uitbraak in te dammen. Zodat ten tijde van de verkiezingen er een aanvaardbare situatie ontstaat, waarbij je ook goed verkiezingen kunt organiseren. Dat is natuurlijk wel belangrijk. De kieslijsten zijn van de week ingeleverd. Het loopt allemaal op schema. En dus ik zal u deze maand dan over informeren. Dan zeg ik dank aan de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties voor de beantwoording in eerste termijn. Dan gaan we naar een tweede termijn. Ik stel voor dat elk lid 1 minuut krijgt om in tweede termijn te spreken. Ik begin bij de heer Bosman van de VVD. Dank u, voorzitter. Ja, mooi. I have a dream. Natuurlijk heb ik die ook. Een gemene best voor het Koninkrijk. Dat zal u niet verbazen. En dat zou een hele mooie stap zijn om te praten over verantwoordelijkheden en het statuut. En dan daarop aansluitend ook van belang, ook wat de staatssecretaris zegt. Er is vanuit de VVD 0 ambitie om ook maar iets over te nemen op Aruba, Curaçao, Sint Maarten of Bonaire, Saba, Eustatius. Er is geen behoefte om op enige andere manier daar zodanige invloed uit te oefenen dat mensen het idee hebben dat we dat overnemen. Want voorzitter, hoe beter de overheden en de landen het zelf doen, hoe beter en hoe breder hun autonomie is. Op dit moment is autonomie een illusie, een pakketje schroot met een dun laagje chroom, om maar eens te parafraseren. Voorzitter, ik zie wel een proces waar ik me zorgen over maak en dat is een bekende uitspraak. Als het probleem maar groot genoeg wordt, wordt het vanzelf een probleem voor het Koninkrijk. Cornelius de Wever, minister van Justitie van Sint Maarten.
Als dat het proces is, als we maar lang genoeg wachten, als het maar stuk gaat lopen, als de zieken maar voor de ziekenhuizen liggen en er geen water meer uit de kraan komt, komt vanzelf het probleem uit Koninkrijk. Dat kan niet waar zijn. En wat dat betreft hoop ik van harte dat we daar een goede gesprekken mee voeren. Voorzitter, ten aanzien van Friends and Family. Laatste, ja. Jazeker. Ten aanzien van Friends and Family. Het wordt tijd dat de bestuurders gaan leren dat ze er zijn voor de bevolking. Voor de mensen die het hardst nodig hebben, die behoefte hebben aan perspectief, aan werk, aan lonen, aan eten op tafel. Dank u wel, voorzitter. Dank aan de heer Bosman en dank dat u ervoor zorgt dat niet alleen Martin Luther King geciteerd is, maar ook Henk Westbroek in dit AO. Geeft hier de breedte aan van deze commissie. Mevrouw Diertens van D66. Ja, ik ben blij met de inzet die er is en ook dat we willen streven naar een consensus. En dan zou ik zeggen, van laat het streven in ieder geval de hulp aan de bevolking niet in de weg staan. En ook niet aan de ondernemers die daar ook allemaal op, niet allemaal hoop ik, maar wel een aantal die op omvallen staan. En wat betreft de opmerking van de bevolking heeft behoefte aan voedsel en hebben geen behoefte aan autonomie. Dan zou ik zeggen van de een sluit het andere niet uit. En democratische autonomie is een grondrecht en dat is geen luxe. Dus ik wou toch daar ook wel oog voor houden. Dank u wel. Mevrouw Eusentok van GroenLinks. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik wil de staatssecretaris danken voor zijn beantwoording. Het is een ingewikkeld traject, ook een ingewikkeld proces waarin we zitten. We zullen het blijven volgen. En dank ook voor de inzet van de staatssecretaris om wel tot een consensus te komen. Ik wens hem heel veel succes in dit weer barstige materie. Dank u wel, mevrouw Eusentok. De heer Van Raak van de SP. Ja, dus stel er is een land aan de Noordzee en dat is in crisis. En dat is een ander land in de Caribische Zee, die is een nog diepere crisis. Maar toch wil dat ene land in crisis het andere land helpen met heel veel geld. Enige eis is dat het geld terechtkomt bij de mensen die het nodig hebben en niet bij de mensen die er geen recht op hebben. En stel dat dan die bestuurders van dat andere land heel boos worden en dat ene land gaan beschuldigen van kolonialisme en racisme en hun eigen loon gaan verhogen en daar dat andere land ook nog de schuld van geven. Dat is onbestaanbaar. Dat is onbestaanbaar. En toch gebeurt het in het Koninkrijk. Ik wens de staatssecretaris veel sterkte. Stel eisen. Hou vol. Geef geen ruimte waar misbruik van gemaakt kan worden. En als het niet lukt om eruit te komen, dan hoop ik ook dat de staatssecretaris bereid is om met deze Kamer te praten over hoe we de bevolking dan wel kunnen helpen. Hoe we al dat geld dat we beschikbaar hebben gesteld, hoe we dat dan toch bij de mensen kunnen krijgen, hoe we de mensen toch kunnen helpen, ondanks de bestuurders. Dank u wel, meneer Van Raak. Ga ik naar de heer Van Dam van het CDA. Ja, voorzitter, als het gaat om geld, als het gaat om vrouwen, als het gaat om alles wat je lief hebt, wie kun je dan vertrouwen? Dat is het vervolg van het lied dat door de heer Bosman werd ingezet. Maar dat is wel een hele cynische kijk op relaties en op de manier waarop je met elkaar omgaat. En dat zeg ik dus eerdere sprekers in dit AO niet na. Ik werk nog steeds op basis van vertrouwen en op basis van verbondenheid met elkaar. Maar ik ben niet gek en mijn fractie is ook niet gek. En wij hebben achteruitkijkspiegels. En als we dan in de achteruitkijkspiegels kijken, sinds 10-10-10... dan zien wij daar dingen waarvan we denken, we willen graag bijdragen aan die toekomst van deze landen. Sterker nog, het zijn onze onderdelen van het Koninkrijk, we zijn verbonden met elkaar. Maar we zijn niet gek en we eisen garanties. En ik heb ook in dit debat eigenlijk geen alternatieven gehoord voor zo'n entiteit als de staatssecretaris nu voorstaat. Ik weet wel dat er alternatieven zijn bedacht. Ik weet bijvoorbeeld op Aruba is er een idee van een ZBO naar eigen recht, dat soort dingen. Maar beste vrienden, ja, ik moet hier in Nederland uitleggen aan kiezers, misschien bijna dezelfde kiezers als meneer Van Raak, dat ons geld op een bepaalde manier besteed wordt. En als ik dan in de achteruitkijkspiegels kijk, dan zing ik dit lied. Maar als ik in de vooruitkijkspiegel kijk, dan denk ik, we gaan echt een goede toekomst tegemoet met elkaar, maar wel onder voorwaarden. Dank u wel. Dank aan de heer Van Dam. En dat tenslotte mevrouw Kuiken van de Partij van de Arbeid. Ja, voorzitter, ik moest nu aan Tino Martin denken. Patriarch, iets te weinig money in mijn zakken, maar ik geloof niet dat het helemaal gepast is in dit debat. Want het is allemaal treurig zat. En zoals ik in het begin van mijn betoog al zei, het maakt niet uit hoe we eruit komen, maar ik hoop echt dat er consensus komt. En ik zoek maar even de lichtpuntjes op uit dit debat. Ik hoor de minister, of staatssecretaris heel duidelijk zeggen,
Ook nadat we consensus hebben, komt er gewoon Raad van State advies en moeten we natuurlijk gewoon met elkaar bespreken of dat nog reden geeft tot aanpassing. Ik hoor hem ook zeggen over de entiteit. Ja, ik zie dat we een probleem hebben met uitvoer en toezicht en dat we daar een oplossing voor moeten zeggen. Ik heb hem ook horen zeggen, ja natuurlijk moet dat een breed samengestelde commissie zijn die ook recht doet aan het deel van de wereld waar we mee te maken hebben. Ik vind, mijn oproep zou nog... Ik heb nog 2 vragen. Dat betreft even de gezondheidszorg, waar ik me heel erg zorgen over maak. We kregen ook een brandbrief binnen van onder andere huisartsen en apothekers dat ze momenteel geen zorg meer kunnen leveren. Tweede zorgpunt die ik nog heb, is het feit dat ook de airbubbel met Bonaire nu gesloten is met Curaçao. Dus dat betekent dat ook daar de economische klappen voor gaan ontstaan. Mijn laatste vraag aan de staatssecretaris is... Er leven ook heel veel beelden bij de Staten over bijvoorbeeld de kapitaalmarkt. Kun je wel of niet lenen? Zij hebben daar eigen visie op. Hoe gaan we ook een beetje daarin zorgen dat er de juiste beelden gaan ontstaan? Dank mevrouw Kuiken. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van de tweede termijn van de zijde van de Kamer. Ik kijk even of de staatssecretaris enkele minuten nodig heeft. Nee, hij kan direct beantwoorden. Dan geef ik direct het woord aan de staatssecretaris van BZK. Dank u wel, voorzitter. Ik voel veel eendrachtigheid in deze Kamer en vooral de wil om elkaar te helpen, maar om er ook iets aan te doen en eruit te komen. En volgens mij is dat gewoon het motto wat we met z'n allen moeten doen. Laten we elkaar ook vertrouwen aan deze en de andere kant van de oceaan in onze oprechte intenties. Laten we geen tijd verliezen met discussies. En ik zeg toch even in de richting van mevrouw Diertes, die mij niet helemaal juist quote, dat moet ik ook even rechtzetten, dat ik gezegd zou hebben dat de bevolking behoefte heeft aan voedsel, niet aan autonomie. Wat ik gezegd heb is dat de mensen die ik gesproken heb bezig zijn hoe ik morgen weer te eten krijg. Ik gun juist de landen autonomie op de lange termijn. Lange termijn, ik hoop op redelijk korte termijn. Maar die is er nu nog niet. En we moeten ook niet suggereren dat die er is. Ja, op papier is hij er, maar in de praktijk is hij er niet. En ik gun juist de landen autonomie. En daar horen een aantal dingen bij. En wat ik wil zeggen is dat, ook al heb je op papier autonomie, als je totaal afhankelijk bent en je bent een inwoner van een eiland, van een land, dan ben je daar als inwoner niet mee bezig. Natuurlijk heb je dat recht en is dat een grondrecht. En daar moeten we ook naartoe werken. Dus laten we het niet als een tegenstelling zien, maar als een gemeenschappelijke stip op de horizon dat we daar naartoe willen werken. Dan, volgens mij is alles wat we nu aan problemen creëren, is vooral politiek. En ik snap, in de politiek worden politieke debatten gevoerd. Maar uiteindelijk, op het einde van de dag, alle mensen hier, zoals hier zitten, en hopelijk ook in de landen, moeten verantwoording afleggen aan hun kiezers. En dat zijn gewoon burgers. En we weten niet eens, we zeggen altijd mijn kiezers, maar we weten niet eens wie het zijn. We kennen er enkele, maar niet allemaal. En die mensen zijn daar niet met politiek bezig in de zin van voor de ene of de andere partij. Die willen gewoon een toekomst voor hunzelf en voor hun kinderen. Daar moeten we volgens mij aan werken. Dat doe ik heel graag, ook met bestuurders die ik aan de overkant spreek. Die daar ook mee worstelen. Dat zie ik. Die ook oprechte intenties hebben. Maar het gaat niet alleen over de intenties, het gaat ook om wat je ermee doet. Politiek is niet voor bange mensen. Soms moet je besluiten nemen die niet populair zijn, maar die wel een belang zijn van je land. En ik gun en ik wens alle bestuurders dat ook toe. Ik hoop oprecht dat we de komende weken, veel meer tijd hebben we niet, kunnen komen tot een consensus die dan ook aan uw Kamer uiteindelijk kan worden voorgelegd en ook aan de Staten. Als het gaat om de beelden, mevrouw Kuiken sprak erover, de heer Van Raak eerder ook al, heb ik ook bewust de afgelopen week uitgelegd wat wij, de Nederlandse regering, vindt dat er zou moeten gebeuren. En met welk doel we dat doen. Omdat ik gewoon zie dat er feiten en fictie door elkaar lopen. En dat is natuurlijk voor alle tijden, maar ik kan niet elke dag zeg maar commentaar geven op het nieuws in de landen. Maar het zijn niet allemaal feiten die daar over en weer gaan. En ik hoop in ieder geval dat ik op het niveau van de regeringen, dat wij gewoon over de feiten kunnen spreken. Net zoals wat we de afgelopen weken gedaan hebben. Er is heel wat mailverkeer over en weer geweest over voorstellen. En zeker met Aruba en ook met Curaçao. En ik ben nog steeds de optimist die gelooft, niet alleen die gelooft dat dit de enige weg is. Want zoveel opties zijn er niet meer. Er zijn geen plannen B en C, zover ik weet, die realistisch zijn. Of dan komen we in de dromen van de heer Van Dam terecht. Niet dat hij die heeft, maar dat wordt niet meer concreet, dat wordt niet realistisch. Dus laten we dan ook niet doen alsof die er zijn en laten we de tijd besteden aan het oppakken van de problemen. Tot slot, de
vragen van mevrouw Kuijken, ja, die situatie in de gezondheidszorg. Ik kan ook zeggen, de situatie in het onderwijs, bij de politie, de rechtshandhaving. Het staat allemaal onder druk in de landen. En het heeft ook te maken met het feit dat ook de komende maand salarissen weer betaald moeten worden. Dus dat is gewoon dat houdt heel veel mensen bezig. Nog even los van alle steunpakketten die de landen graag willen verstrekken aan bedrijven die ook moeten overbruggen tot er weer perspectieven. En daar is gewoon geld mee gemoeid en daar is die lening ook voor bedoeld. Ten aanzien van de bubbel Bonaire Curaçao, ja, dat blijft continu ook zeg maar bovenwinst, benedenwinst. Daar zijn we ook over nadenken. Samen met de collega van INW is daar eerst verantwoordelijk voor. Maar daar zijn we wel over nadenken. Hoe kun je dit nu anders organiseren? Omdat er zijn behoorlijk wat beperkingen die ook de ontwikkeling van de eilanden in deze toch al moeilijke situatie remmen. Maar daar heb ik nog niet de oplossing voor. Dat is natuurlijk ook voor een heel groot deel afhankelijk van de acute gezondheidssituatie en de kleurcodes die vervolgens daaraan geplakt worden. Mevrouw Kuijken. Ja, voorzitter, ik snap hoe ingewikkeld het is, maar het zou ontzettend zonde zijn terwijl het Bonaire eigenlijk nog goed gaat, maar dat ze straks afgesneden worden omdat de loops er niet meer zijn via Bonaire en via Aruba en Curaçao. Ja, dan sluit je feitelijk ook een land op. En daar zit mijn zorg, maar dat weet u ook. Dus daarom even de oproep om in alle macht te kijken of we tot een oplossing kunnen komen. Staatssecretaris. Ja, een terecht punt. Zijn we mee bezig en dat is natuurlijk ook afhankelijk van carriers die wel of niet welke bestemming kiezen. Die moeten ook continu flexibel zijn op dit moment en inspelen op de situatie. Maar nee, dat is heel belangrijk dat er waar het kan nog steeds toerisme kan zijn, mensen inkomsten kunnen hebben. Dat is uiteindelijk toch de belangrijkste inkomensbron die je hebt. Ik sprak op Bonaire, ik was op Bonaire, dat heb ik ook in de brief geschreven. Ik sprak met ondernemers die ontzettend blij waren met het steunpakket wat heel snel beschikbaar kwam, waar ook RCN heel goed in geacteerd heeft. Maar die zeggen eigenlijk allemaal, ja, heel fijn dat we dat allemaal krijgen. Maar ja, we willen eigenlijk helemaal niet afhankelijk zijn van die overheid. We willen gewoon kunnen ondernemen. En ja, er zijn heel wat ondernemers waar het gewoon niet goed mee gaat en die natuurlijk toch, zeker als het heel lang gaat duren, echt in de problemen komen. Dank u wel. Daarmee zijn ook de vragen in tweede termijn beantwoord. Dus dank aan de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken Koninkrijksrelaties. Dank aan de leden van de commissie. Dank aan de rijksbrede pers hier aanwezig op de publieke tribune. Er mag verder niemand zijn, maar de pers is uiteraard altijd welkom. Ook dank voor uw belangstelling. Het dossier steun aan de landen in het Caribisch deel van het Koninkrijk zal uiteraard snel weer terugkomen. Vooralsnog is het eerste moment dat u met deze commissie spreekt de begrotingsbehandeling. Maar het zou natuurlijk kunnen dat wij op zeker moment weer activiteiten gaan inplannen. Ik wens u allemaal nog een hele fijne avond. Dan wel nog een hele fijne middag. Goodbye, ayo, tot ziens.
SOS.